Het is weer vreemde midden, maar het weekend vader door. Bij Noorderwien beginnen, ja dan haast het varelkoor. Dus zet maar loet die radio en zit maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noorderwien live, Noorderwien live, Noorderwien live, bij Willem de Vries. En welkom bij het muzikale dwarsplein van Friesland. Dames en heren, ze nemen dit programma echt wel 3 uur lang muzikaal vertier. Mooie evenementen. We steken nog het goeie doorlek met een hele bijzondere gitaar van de Hoenekop. Emiel komt het verhaal zelf vertellen. Meestal achter de bar. Welkom, Kloosterkapel. Hoe is het? Let je mee weer? Ja. Hey. Zie Brande Born er bij. En zie Brande Hoes, sorry. Zie ik alweer. Ik ben op vakantie daar. Wel goed. Dat geven we voorlopig met Noorderwien even net aan, want we bedoelen het gewoon lekker. Nee, weekend biffen het gewoon. Regina, hoe is het bij jou? Is de Chris Blues of wat? Nou, nee, het gaat hartstikke goed. Ik had de BM staan thuis. Pien en mooi of net? Nee. De boom staat, het licht brandt. Nou, welkom in het land. Nou ja, zou je het hier op zetten? Ik wil nog wat winterhaar. Doe was het winter gaan. Nou, dan mag je echt naar Noorwegen, denk ik. Ja. Of Zweden, of daarheen. Want het wordt je geen winter, hè? Nee, het bloed green. Piet had dus wel een overstedentocht weer beloofd, maar... Ja, maar dat zit dan wel in 2020 weer, hè? Ik denk het ook wel. Ja, goed. Leuk dat ze best weer met de vlog doen. We praten straks nog wel even. Blik een beetje weer om op de hier. Net te volle, want daar hebben we na je weekend wel voor. Maar we maken er in ieder geval een gezellige bende van. Olie koeken van alles te doen hier. En we gaan naar de eerste muzikanten. Dus ik er voort maar even bij, wat Lammy Bruins. Ik denk, nou, als nou die... ja, welk merk is dit eigenlijk? Bugatti. De Bugatti. De Bugatti. Met mij weer? Wacht even. Ja, dat jaar, dan kom ik altijd voort in de stemming, Lammy. Waar is mijn naam? Ik ga mijn naam Kees de Groot. Kees. Alleen de voornaam en mij, ik wil je. Kees de Groot. Mijn gitaar. Komt haast niet meer voor, hè, de Groot? Nee, heel bijzonder nog. En dan hebben we hier Doeke Dokter en Henk de Jong. Mooi. Maar Max is Lammy Bruins En Friends. en Friends. Ja, we gaan 1 keer bij me naar de West en dat was hartstikke leuk. Ja. Dus nou dachten we het hier voor de tweede keer. Ik ben er altijd voor. We spelen je alles. Je bent een hele beetje nog de gastbuis, dus we praten straks nog wel even over Christ en 2000 jongen en al die dingen die erbij hebben. We praten heel protte. Maar we moeten vooral spelen. Speel je vooral. Welke game dan? Ze neuriet nog. Het gaat over een artieste in Frankrijk. Noorderwien live. Haar kamer is maar klein en het vocht dat zijpelt langs de muren. Ze is al oud en stijf, maar toch denkt ze aan al die uren. Ze danste in het volle licht, vertolkte haar chanson. Je ziet nog steeds aan haar gezicht hoe goed of ze dat kon. Parijs wordt oud, de tijd is grijs, de glans die lijkt te doven. Maar als de kaars haast niet meer brandt, komt het nieuwe licht van boven. Een lied zweeft nog steeds door haar hoofd. Ze neuriet soms nog even. Ze heeft zich in een droom beloofd. Een pirouette, ik zal zweven. Ze komt haar kamer niet meer uit en hoort het publiek nog klappen. En buigt eens zwierig tot besluit. Dan zet ze nog 2 stappen.
De tijd is grijs. De glans, die lijkt te doven. Maar als de kaars haast niet meer brandt, komt het nieuwe licht van boven. Parijs koestert in het zonnelicht, maar laat vandaag een traantje haar bruine ogen vallen dicht. Ze sluit voorgoed haar raampje. Ze sluit voorgoed haar raampje. Ja, Lammy Bruins en Friends. Dan hebben we ze vanmiddag maar even. En ze door de hele middag nog noemers. We kunnen een beetje in die crisis weer komen. Door we straks ook maar liedse vestjes neem ik het maar even. Akoestisch optredens. En we zorgen ook een beetje vooruit op verschillende evenementen. Maar onder oren dus. Siebrande Hoes is ik maar even bij de Kleersterkapel. Raar, dan kom ik er al jaren. Ja, En een dag werd dat. ja, maar we nemen het die net kwijt. Het zijn wel mijn hier kleur meisje. Ja, vast, ja. Vrij blond en grijs intussen. Ja. Je bent van de Kleersterkapel. Stel je hem zelf even voor. Ja, ik ben Sjoerd Helbig, Voorzitter. Maatje Wietsma, assistente van Joke. Ah, mooi. Joke. Joke de Vries. Lisbeth Stakman. En kom er een menje is het we vieren. En dan maak ik zelf eigenlijk altijd onderdeel van het meisje. Denk, wat zullen ze eruit verretten? Traditioneel de Christiane, hè? Ja, de jong voor de Christnacht, hè? Ja, zo is het eigenlijk. Ja, want de jongen, dat is de 24. Mijn Christ begint dan altijd al, eigenlijk een beetje. begint op de jong van de Christnacht. Voor u zeg je. Van het goede doel, die gaat, vertel het zelf maar even. Nee, de stichting Doe een Wens, hoe is, zeg maar, Tjentburg, maar dat hebben ze verhoren, waarom weet ik net, want voor Engels al hier. Ja, het mag dan, hè? Ja, waarom weet ik net. Nee. Dan doe het dan in het Fries, hè? Wensken voor jonge mensen. Zo tellen wij het. Ja, zo tellen wij het. En dan hebben wij Dixie Doodle en de Young Bunch. En dat wordt een fantastische jong vanzelf, hè? Kinderdoor. Dat kennen doors. En dan mij Willem erbij. Ja, je razer. Maar- Die er ook te maken. Maar het goed komen, dacht ik, hè? Ja. Wie een mooi muzikaal hier, Jal hier. Wij hebben weer een mooie hier gewoon, ja. Ja, zeker. Zit mooi juweeltjes tussen, toch? Ja. Ja, dat uw planners binnen Joord jammer gedaan heeft, maar die doen dat heel goed. Ja. Knappe melken, die goede muzikant binnenkwam. Leuk er binnen. Ja. Pak even een oliekoek. Je zit nou wat Pieter Wilkens in Berenburg. Ja, de fles is hars leeg. En we praten er straks even over. Door we ekken oer, het nieuwe album zit ik hem er even bij van Dilana. Even je stem warm maken. Hoe is het? Ja? Hoi Jeff, alles goed? Prima, ja zeker. Ze is vandaag niet aanspreekbaar, Leuk. Ja, jawel hoor. Ja, gewoon doorzetten. Jeff Zwart, leuk dat je best. Je hoort meisje beiden. Live album. Ja, live kerstcd van 2018. Ja. Jongen, waar zijn we? Ja, die is net uitgekomen. Die is echt, wij zijn heel trots erop. Ik en Jeff heeft heel veel uren, vooral Jeff, daaraan besteed. Dus dat klinkt echt waanzinnig. Ik ben zo trots. Dat was mijn allereerste live album. Wauw. Ik vond het altijd zo spannend. Ik heb al meerdere keren opgenomen, alleen ik wil het nooit horen. Nee. Maar die wel. Die vind ik echt leuk. Hoe is het met jou? Mij, fantastisch. Staat ook te stralen. Ja, het is kerst. Het is mijn lievelingstijd van het jaar. En ik ben zo blij. Ik ga de 30ste vlieg ik naar Californië voor een maandje. Dus ik hoop een beetje zon. Het is nu koud in Californië ook. Oh ja, dus daar zeg maar op zijn Amerikaans winter. Ja, eigenlijk wel. Maar het is andere winter. Het gaat echt in je botten in. Dus ja. Doet echt pijn. Dat doet zo pijn. Ja, en wij zeuren er hierover. Wij willen juist winter. Ik mis het wel een beetje. Ik moet zeggen, ik vind het wel een beetje zielig dat er geen sneeuw is voor mijn dochtertje. Zij vraagt elke dag: Mom, is it snowing outside yet? No, baby. There's no snow. Dus, We gaan het nog eens regelen. Live album. Met andere woorden, daar is lang aan gewerkt. Ja, we hebben natuurlijk 1 nachtje opgenomen in de grote kerk in Emmen. Ja. En toen, dat was ongeveer 3 maanden of zo werken, hè Jeff? Ja. Vooral het afmixen en dat soort dingen. Ja, het mixen. Want je zit in zo'n kerk, heb je veel galm en zo. Dus je moet een goede verhouding en zo een beetje zoeken. Maar het is, wat mooi is aan dit live album, de live sfeer zit er nog echt in. Dus ik vind hem heel erg geslaagd. Echt heel dichtbij, zeg maar. Precies, dus net echt. Net echt. Ja.
Zo moet het heel klinken. Ja, dat is waanzinnig. Mooi dat je met binnen. Mooi dat jullie zo voor de kerstdagen, hoe belangrijk het ook voor is, de reis naar Leeuwarden hebben gemaakt. Ik wou je vragen om eerst even 2 nummers achter elkaar te spelen. Welke gaan jullie doen? Nou, wij gaan eerstens een van de liedjes van die album. Graag. Dat is van The Pretenders, 2000 Miles, een echte kerstliedje. En dan onze nieuwe single die nog niet uit is. Die heet Oh Jericho. En daarna kom ik weer bij jullie. Dames en heren, Dilana, live in Noorderwien. He's gone 2,000 miles. It's very far. The snow is falling down. It gets colder day by day. I miss you. The children will sing. He'll be back at Christmas time. In these silent and frozen nights, sometimes in a dream, you appear outside under the purple sky, diamonds in the snow sparkle. Our hearts will sing. It must be Christmas time. "2,000 miles is very far through the snow. I'll think of you wherever you go. He's gone 2,000 miles. It's very far. The children's under the purple sky, diamonds in the snow sparkle. I can hear people singing. It must be Christmas time. I can hear people singing. It must be Christmas time. Dankjewel. Alright, deze volgende liedje heet Oh Jericho. En dat, dat gaat een klein beetje over de stad Jericho. En de veiligheid die je mens voelt als je naar Jericho gaat. I've been alive and I've been dead. Isn't that what they call living? I've seen it all, tasted blood. Ain't that the price you pay for sinning? And I've wondered who really loves me. Wouldn't they want to be with me all the time? Through good or bad, happy or sad, 10,000 glasses of red wine. Yeah, that's my crime. Jericho, save my soul.
the river I drown in every day. She took me wrong and made me right. I had some kind of awakening, and I know that she really loves me. She wants to be with me all the time. Yeah, when I'm a mess or high as a kite, 10,000 glasses of red wine. Yeah, that's my crime. Love the devil out of me. La da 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 da. La da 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 da. La da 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 da. La da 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 da. Yes, I can see your walls now, Jericho. 10,000 glasses of red wine. Love the devil out of me. Oh, Jericho, come on, save my soul. Oh, Jericho, you gotta save my soul. Oh, Jericho, save my soul. Oh, my Jericho. Ja, nou is hij echt. Meestal ben ik degene die te snel begint te klappen. Maar dit kan ik ook meer in horen. Wat een geweldig leuk nummer. Ik kom bij Dilana. Ontzettend leuk. Ik ga eerst even naar de bank. Daar zit Marit Jellema. Straks gaat ze nog een heel stuk voordragen. Want Marit, leuk dat je bent. Welkom. Hi Willem. Alles goed? Ja, ik ben blij. Kijk me voorstellen. Ja. Vertel het zelf maar even. De best in de prijzen van de week. Ja, dat klopt. Ik heb een Spoken Award gewonnen in de categorie Lyrics in Rotterdam in het Luxor Theater. Wauw. Ja, heel tof. Heel tof. Vertel even wat spoken is. Spoken, het spoken word, het genre. Ja. Ja, voor de mensen die toch denken, wat dit is, het is een soort gedicht, hè? Ja, het ligt een beetje tussen poëzie en rap in. En het is een heel breed genre, dus je kan storytelling hebben, dus je vertelt verhalen. En je kan comedy hebben, dus dan vang je mensen meer in de grap een beetje. En je hebt gewoon poëzie. En mijn categorie was lyrics. En dan zit het heel erg op ritme. En mensen proberen te vangen in de beelden die je schetst. Hoe kan ze zijn in Rotterdam te lopen op zo'n wedstrijd? Er waren voorrondes door heel Nederland en België. Er deden 83 artiesten aan mee. En ik dacht, ga meedoen. Let's go for it. Ga meedoen. Ja. En uiteindelijk hebben ze 5 december de 10 finalisten bekendgemaakt. En ik was een van de 10 finalisten en ik mocht naar Rotterdam toe. Ja, wauw. Ja, goed hè. En dan komt ik nog mijn prijs dus. Hij is in Friesland. Ja. Voor het eerst. Dus ik ben heel blij mee. Ja. Had je hem bij die jongen? Ja, zeker. Oh, mij straks heel letters. Nee, Asus. Ja, kom Asus erbij. Ja, spoken wordt is helemaal die dingen wat dat betreft. Het is wel een screw, een best lange verhaal, een kwarte verhaal. Maar dit is het momenteel even. Spoken word is op dit moment heel leuk om te doen, vind ik. Mijn roman ook nog steeds. Maar spoken word, je mag optreden, hè? Op het podium staan en dat vind ik heel tof. Straks, hier bij Uzek. Straks kom ik ook bij die waarom. Praten we natuurlijk over de Jona voor de Christ Jonas, is ik hem er even bij. Waar is Jeff gebleven? Ja. Kun je Jeff even hellen? Dan kunnen wij mooi even praten over die album. Je moest even stemmen. Ja, dat geeft niks. Dat hoort bij het muzikanten bestaan. Het is een live show. Hoort er allemaal bij, Dilana. Hey, het live album lag er al een tijdje, maar hij is nu officieel uit. Heb je een officiële release datum? Hij is ongeveer een maandje uit. Al een maand toch? Ja, 15 november geloof ik kwam die uit. Ja. Wat is de titel?
live in de Jongens, just live in... live kerstcd. Delana and Friends live kerstcd. Was dat een grote droom van je? En toch in een grote kerk een live album opnemen? Ja, zeker. Ja. En wij praten al jaren erover, maar ik wil nooit de stap nemen. Omdat, ja, wat ik vroeger eerder zei, van, ik word altijd een beetje nerveus. Ik vind het nooit goed genoeg. Of, Ja, je bent perfectionist, hè? ja, een klein beetje. Je zal het niet zeggen, hè? Maar die bal, hangt die nog precies goed? Ja, die hangt... Ja, ik kan mezelf erin zien. Zo. Oké, goed zo. Wat voor jaar was het voor jou dit jaar? Hoe was mijn jaar? Ja. Ik moet zeggen, 2019 was voor mij een van de... Ja, niet een van de shitste jaren in een lange tijd voor mij persoonlijk. Oké, maar ben je diep gegaan? Ja, ik ben wel heel diep gegaan qua gezondheid ook. Dat is niet normaal voor mij. Ik ben altijd heel Je bent quick, je bent sterk. vol energie. Ik heb dit jaar hele rare dingen, heel veel dingen meegemaakt. Maar nu ben ik weer oké hoor. Ik ben weer fit. Het bewijst dat Dilana geen robot is. Dat klopt. Je bent gewoon een mens dus. Ja, dat is het misschien een beetje dat mijn lijf zegt van... Hey, hallo, take a break. Even ademen. Want ik ga non-stop, 24/7. Dus. Ja, het klinkt een beetje als modewoorden, maar balans en evenwicht en dat soort kreten krijg je dan, hè? Dat is heel belangrijk voor alles in het leven, ja. Wat een te gek nummer, Jericho. Dankjewel. Ja, dank je. Ik heb hem geschreven februari in mijn keuken. Ik schrijf bijna nooit zelf. Ik denk nooit dat ik goed genoeg ben. Ik moet altijd Deze was goed genoeg, hoor. met iemand praten. Dankjewel. En toen heb ik hem opgenomen naar Jeff gestuurd. En hij vond hem ook gelijk leuk. En toen heeft Jeff er een heel mooi brugje bij gemaakt. En ja, we hebben hem gelijk opgenomen. En hij is elke keer een hit. Het publiek gaat altijd meezingen. Hij is lekker makkelijk. Het is eigenlijk een hele diepe tekst. En een hele vrolijke jasje. Ja. Welke ga je nu doen? Vooral die 10.000 glazen wijn. Ja. Hamer op, hamer op. My crime, I'm guilty. Welke ga je doen? Wij gaan een hele moeilijke liedje doen. Oh. Van Lindsey Buckingham van Fleetwood Mac. Oké. À la Jeff Zwart. Jeff Zwart. Ja, Fleetwood Mac, Big Love. Live in Ordewien. Dilana. Looking out for love in the night so still. Oh, I'll build you a kingdom in that house on the hill. Looking out for love, big, big love. Said that you love me and that you always will. Oh, I'll build you the kingdom in that house on the hill. Looking out for love, big, big love.
album is het. Live album van Delana. Geweldige zangeres, geweldige muzikant. Maar altijd om de hinnen. Dat is weer knap. Goeie Christdagen, Jeff en Delana. Dank u wel. Ja, dank u wel, Wild Pig. En wij nice. Energiedirect.nl doet maar aan één soort groene stroom. Van 100% wind, dus groen is bij ons groen. Niet lichtgroen, niet donkergroen, niet gifgroen, niet mintgroen. Nee, gewoon groen. Voor iedereen. Wel zo makkelijk. Ga voor supervoordelige groene stroom van 100% wind naar energiedirect.nl. Slim bezig. Zondag 2 mei. Er komt een man uit Zwaagwesteinde aan de poort. Hij zegt dat hij een geladen revolver in de auto heeft en wil zelf op zoek gaan naar de dader. Ik ben verbijsterd en voel woede in me opkomen. Hoe kan iemand zomaar mensen beschuldigen? Snijntioen in Friesland-dok. Moord en lulkoek in de Frieske Wouden. Oernetti Groeneveld. De documentaire die ten Noorderkroon woen op het Noordelijk Filmfestival. Kies net als 750.000 klanten ook voor een goede zorgverzekering van Univé. Zo'n zorgverzekering heb je al voor €107,95 per maand. Regel het snel en eenvoudig in een van onze winkels of op univé.nl. Univé, daar plukt u de vruchten van. Omroep Friesland. Oorstemt op dij. Het Nijs uit Friesland nou. Bij een brand van de morgen in een stal in Oudeholt-Waarden bij meer dan 20 kei om het leven kwam. Die kon de stal net op het tijd meer uitkomen. Zo'n 24 oren kei slagen dat wel. De stal is volslijn verlenging, zei Rutger de Groot van de brandwacht. We hebben gelukkig verdere overslag naar andere gebouwen op het terrein weten te voorkomen. Het staat allemaal redelijk dicht op elkaar. Dus nu zijn we bezig met behulp van onder andere een bouwkraan om te zorgen dat we delen van de schuur uit elkaar weten te trekken. En de laatste restanten van de schuur weten te blussen. Sportclub Heerenveen had Jood een nieuwe spits onder selectie ten jekken. Het gaat om een 23-jarige speler uit Noorwegen, Runar Espejord. Hij had een contract tekenen voor 2,5 jaar. Want Heerenveen kan hem goed broeken, zei het verslaggever Arjen de Boer. Het is een grote jongen. Hij is lang, hij is fysiek sterk en ja, hij liekt het misschien ook wel wat op Jens Odgaard, de spits van Nou. Alleen het is moeilijk te zeggen van waar ben ze nou echt verschillend in. Maar ze zijn wel onder de indruk van deze jongen, want ze volgen hem al volle langer. En ja, de interesse bleek wederzijds. Sportclub Cambuur had Jood ook een nieuwe speler presenteren. Een onvallende middenvelder is dat. Michael Breij, die komt bij FC Greenswijk en had een contract tekenen voor oorlier. 2 Friese lokale omroepen doen het ook hier mee aan een landelijke proef om te onderzoeken hoe ze professioneler worden kunnen. Het gaat om RTV NOF, de streekomroep van Noord-Friesland en Dantemariel, en de Ljouweromroep Leo Middelzee. Ze krijgen er subsidie voor van het Rijk voor die proef. De lokale omroepen die draaien vooral op vrijwilligers, maar de subsidie kunnen ze onder andere professionele begeleiding aanloeken. De proef begint in maart en wordt het een jaar. Van Koehol ons Lauwerzeeg maakt de oorgang van land naar zee verbeteren worden. Daar is €30 miljoen rijksgeld voor beschikbaar. Allerhande partijen denken na oer wet dat geld aan uitjoen worden mat. Een van die partijen is het Frieske Geer. En die zei bij het bedenken van de oplossingen bleef de veiligheid voorop staan. Althans, dat zei Chris Bakker van het Frieske Geer. Veiligheid is heilig en dat mat ik mij dieken. Dus we kunnen net doen alsof dat er net een dik voor nodig is om veiligheid te creëren, maar het mat toeker als dat we het nou doen. Dus het mat op een wijze dat we net alleen nog maar de natuur en de zee boeten heljen, maar dat we die op een toekerwijze broeken om uw lange termijn veiligheid te beheljen, maar ook om al die natuur om ons heen te kennen. Het waar dan. De lucht is bruin, er is kans op een rein, er zit een matige en vrij krachtige zuideestelijke wind en het is een graad of stretje. Morgen hebben we een bruine lucht, maar de zinnen kunnen dan ook wel eens even bijkomen. Dan wordt het 9 graden, snijn, mogelijk rein en 8 graden. Rij jij net als ik ook weinig in je auto? Ik heb nu Bundels, de voordelige autoverzekering voor als je weinig rijdt. Check jouw besparing op bundels.nl. Bundels met een Z. Nu 20% IKEA Family korting op alle LED-lichtbronnen. Dus besparen? Wat let je nog? Ga voor 23 december naar de winkel of IKEA.nl. IKEA. Iedereen slim. Bespaar op je autoverzekering met Bundels. Een initiatief van Nationale Nederlanden.
Met Univé Zorgvrij bepaal je zelf waar en door wie je behandeld wilt worden. Dat kan al voor €127,89 per maand. Regel het snel en eenvoudig in een van onze winkels of op univé.nl. Univé, daar plukt u de vruchten van. Ook de laatste periode van uw leven vraagt om de juiste zorg. In de palliatieve zorg ontvangen patiënten en hun naasten lichamelijke, sociale, psychische en spirituele zorg, om die laatste periode zo goed mogelijk door te brengen. Wilt u meer weten over palliatieve zorg? Vraag het uw arts of kijk op overpalliatievezorg.nl. Volledig vrije zorgkeuze heb je bij Univé al voor €127,89 per maand. Regel het snel op univé.nl. Univé, daar plukt u de vruchten van. Nog niet overgestapt van energieleverancier? Ga nu naar gaslicht.com en bespaar direct veel geld. Gaslicht.com. Makkelijk en eerlijk energie vergelijken. Een vraag die ik als Renault-dealer wel eens krijg? Een BN'er als navigatiestem? Komt-ie. Uw eindbestemming bevindt zich aan de rechterkant. Oudmoen. Zoiets? Tot en met 5 januari zijn het de dealerdagen bij Renault. Dan zetten we graag een stapje extra. Want naast dealervoordeel tot wel €3500 en tot €1000 extra eindejaarsvoordeel, kijken we altijd wat we nog meer kunnen doen. En heb je al een Renault? Doe dan nu de wintercheck en maak kans op een betoverend verblijf in het Guesthouse Hotel op loopafstand van de Efteling. Bekijk alle voorwaarden op Renault.nl. Stap nu over via gaslicht.com en krijg €20 korting in de NS Spoordeelwinkel. Omroep Friesland, Noorderwierlijn, bij Willem de Vries. En wij gaan terug met Noorderwien live, het muzikale dwarsplein van Friesland. En we lekker de oorlogkoeken hier op de Barha. De Berenburg van Pieter haast op. Waar zit Jeroen de Berenburg, jongens? Hij is haast op, of net? Ja, er zit net zo volle meer in. Nee. Maar ik heb hem nog net preun. Dus nee, je bent onschuldig. Nee, ik ben onschuldig, ja. Ja, hè? Ja. Okay. Ja. Achter de bar een heer en 3 dames. Ze alles kan je mij de Kleesterkapel in zijn branderhoes. Lekker toch echt goed, zeggen ze. Raar, die kronkel in mijn kop mee zijn brander boren steeds. Dat is wel een mooi plakje, toch? Dat weet ik net, had ik nog nooit weg. Nee, hè? Nee. Wie het mooi hier in de Kleesterkapel. Je had een prachtige locatie. Een mooi publiek, nevens mij. Ja, dat is clear. Dat is nog altijd wat verste groep, hè? Ja, maar ik kom ik af en toe verloren. Ja. En nog muzikale hoogtepunten meemaken? Nou, we hier vorig jaar het jubileum hier, dus hebben we nu op het speciale meest kunnen houden. Drog hier, ik denk, of niet? Nou ja, dat valt op zich wel mee. Ja. Het is een kwestie van organiseren en dat doen we mij elkaar, hè? En dat doen we hartstikke goed, hoor. Nou, dat weet ik net, maar we doen het best. Elk op zijn eigen meet. Is het een grote groep vrijwilligers? Een stuk of 8, leuk. Mooi liedclubje, toch? Ja, en we redden het zo mooi mee, maar. Het straalt het uit. Er komen een soort gemoedelijkheid. De ding serieus doen, maar het kan op 2 manieren. Hè? Als we in een hege drukplan of gewoon relaxed. Hè? En bij je een beetje standje relaxed, toch? Ja, standje relaxed. Ja, meestal met zich welkom vieren. Hè? En een mooie kerk. Ja, zeker. Die doet het, hè? Ja. Hoe wij niet om te doen. Nee, ik net verder en dat soort dingen. Ja, Lisbeth zet altijd een mooie blomkop op een preekstoel. Oh. Of een paar mooie jachtjes. En verder doet het kerk zelf. Doe best hoofdpreekstoel? Nou, nee, dat net. Interieurverzorgster zeggen ze altijd. En bloemenmeisje, heb ik vooruit school. Dus, maar dat maakt het niet uit. We doen het mij elkaar. Elk had zijn specialiteit. He? Mooi dan te binnen. Straks praat ik nog even over komende menje. Dan gaan ze met de traditionele Jonne. Daar maak ik altijd een soort van spreekstalmeester bij wijzen voor het goede doel. Zit ik er voor maar even bij met artiesten. Maar gewoon extra noffelijke Jonne voor de kriesdagen daar in Sibrandohoes. Waar is deze kriesbanden bij wij, Lamie? Steen wat ik jij erop. Just wel. Ja. Mooie foto kan dat worden. Ja, mooi man. Ja. Ja. Nee, eerst even noemen spelen. Ja. Waakt een ster. Ah, zo. Dat bedoel ik. We hadden Chris BM erbij. Ja. En nu heb ik de Chris weer met Lamie Bruis en Friends. Er waakt een ster over ons in deze donkere dagen. En die strooit al zijn licht de hele wereld rond. Er waakt een ster over ons. We blijven eeuwig vragen of die schijnt op de plaats waar onze
kribbe stond. Een ster voor een kind dat smeekt om een glas water. Eentje voor een soldaat die niet meer schieten wil. Een ster voor een vrouw die moe is van het vluchten. Eentje voor iedereen, dan is het even stil. Er waakt een ster over ons. We blijven eeuwig vragen of die schijnt op de plaats waar onze kribbe stond. Een ster voor een os die ploetert op de save. Eentje voor een cypres die uitdroogt door de zon. Een ster voor een stad met enkel nog ruïnes. Eentje voor iedereen. Ik wou maar dat het kon. Er waakt een ster over ons in deze donkere dagen. En die strooit als zijn licht de hele wereld rond. Er waakt een ster over ons. We blijven eeuwig vragen of die schijnt op de plaats waar onze kribbe stond. Er wijkten steren over ons in deze dustere dijn. En die strooit als in lucht de hele wereld rond. Er pasten sterke op us. We willen zo graag weten of die schijnt op het plak waar us kribbe stier. Of die schijnt op het plak waar us kribbe stier. Waar us kribbe stier. Heerlijk. Lammy Branch en Friends. Straks nog meer noemers. Ik praat weer even met Marit. Die zal straks ook nog een stuk van spoken words opvieren. Met de Hoenekop gitaar. Hier achter u. Die werd per opbod verbeen. Vertel ik straks het verhaal nog wel even hoe. Maar het best nog meer een crisis of mag ik het verklappen? Of best gewoon je het jeetje? Ja, dat klopt. Lokweeske. Dankjewel. Dankjewel. Ja. Ben je meer met een jeetje bezig of met de crisis? Of hast bij beide dagen zoiets van het is wel mooi geweest? Nee, ik ben bezig met de awards nog eigenlijk. Ben je toch echt op night chill? Ja, ik ben echt aan het ontlading. Ik heb 5 december pas te horen gekregen. Want toen heb ik een hele nieuwe tekst geschreven. En dat mocht maximaal 5 minuten. Dus daar mocht ik ook op letten. En ik moest hem uit mijn hoofd kennen en hem perfect uitvoeren. Dus ik ben 1,5 week vol in de focus geweest. En die avond was ook heel intens. Ja. Dus ik ben nu nog gewoon daar aan van genieten. Fantastisch, wat een leuke erkenning. Ja, dat is super. Ja. Waar heeft die prijs? Die staat... Mag ik hier hem? Even zien. Nee, dit is een drinkbeker. Oh, Jere. Ja. Mij is mezelf even omheen geworden. Ja, hartstikke mooi. Even zien. Spoken Awards 2019. Ja, mooi hè? Ja, dat is echt cool. Je krijgt een mooi plakje bij die thuis. Ja, op de boekenkast. Hoe werkt het bij zo'n wedstrijd? Ben er dus categorieën en hoeveel doet er dan per categorie mee?
2. Dus ik stond tegen Rhodes. Dat was zijn artiestennaam in de finale. Rapper en spoken word artiest uit Tilburg. Supergoed. En hij heeft uiteindelijk, ben ik heel blij mee, want ik heb dus gewonnen in die categorie. Maar hij heeft wel een aanmoedigingsprijs gekregen. Dus daar was ik wel heel blij mee, want het is een hele leuke jongen. Ik ging in ieder geval net mijn lege hand voort. Dat was een prachtige award. Die list nog even zien. Voor de mensen die de radio voor hadden, het is een soort oranje plastic stuk met spoken erop. Awards. Hard plastic? Ja, ik weet het is geen plastic, maar hoe noem je dat? Ik weet het niet. Ja, nou, eeuwige roem natuurlijk. Ik kan in ieder geval niet zo snel kapot, dat scheelt. Dat scheelt, dat kan niet wel eens vallen. Ja. Ja. Als er verder nog wat woont, gist dan nog verder? Kan het ook nog internationaal teruggaan of zoiets? We gaan met de 5 finalisten op theatertournee door heel Nederland. En pas over 2 jaar zijn dus de awards weer. En wat ze eigenlijk doen met die awards is wel tof om te vertellen, is dat ze op zoek gaan naar de 5 meest inspirerende kunstenaars, woordkunstenaars van Nederland en België. En die 5 mogen dus op theatertournee met George Visser Producties door Nederland. Dus dat is heel tof. Ja. Ik kom straks weer bij die. Sisjoer Djedje, dames en heren. Even een applaus toch van hem. Ja! Hyper de piep! Ja, hyper de piep! Voor mij was het alleen maar door de award. Ik kan me voorstellen. Ik moest het toch nog even doen. Sarah Seuterman. Leuk dus best. Welkom. Ik wist er weer. Hoe is het bij jou? Ja, goed. Goed, Willem. Heb je een halfjaartje gemist? Jawel, hè? Oh, fijn dat je me gemist hebt. Dat doet me goed, ja. Ja, je maakt prachtige versjes en er bent al wel een tijdje waarom naar Friesland, om het zo maar zo nu te drukken. Nog altijd druk bij de muziek. Best je het schreeuwen? Ja, veel. Ik heb gisteren toevallig mijn eerste murder ballad geschreven. Ah. Er gaat een paard dood. Oh. Ja. Maar nee, ja, gaat heel goed. En wil je iets over... Nou, dus straks maar even gewoon in een globaal, het gaat lekker. Het gaat lekker, ja. Grote plannen voor 2020 begrijp ik. Zeker, er komen hele mooie dingen aan. Onder andere Luidkeels Samen van Over de Drempel. Zo overkoepelend project. Het is een bijzonder project, hè? Tegen eenzaamheid. Ja, tegen eenzaamheid. En er zijn 6 projecten voor uitgekozen die daar aan meedoen. We beginnen op 3 januari, ik weet zijn naam even niet meer. Simon Fuik met een bakfiets op het plein in Leeuwarden. En daar zijn we ook allemaal bij. En dan gaan we met z'n allen van start daar. Wordt heel mooi, ja. Ik wou je eerst vragen om 2 nummers te spelen. Welke ga je doen? Ik ga eerst de tuin doen en dan een troostliedje. Oh, altijd voor. Dames en heren, mooi dat ze er weer is. Sarah Seuterman. Ik heb een muurtje om me heen, dat heb ik keurig opgebouwd. Met wat cement en oude stenen, daaromheen een haag van wilgehout. Zodat het niet heel erg opvalt, als iemand eventjes blijft staan. Maar als die zomaar ineens doorloopt, loopt hij tegen een muurtje aan. Het beschermt al mijn grassen en de boomgaard en de tuin. De kleine paadjes die daar lopen, de mooie vijver met fontein. Alle torretjes en bijen ken ik nu eindelijk van naam. En de lijster die daar zingt, en de kippen en de haan. Voordat het muurtje was gebouwd, was de tuin voor iedereen. Maar men keek niet waar die liep en stampte overal doorheen. De grassen en het groen werden gezien als een trottoir. Om hun onkruid uit te stallen, al maakte ik nog zoveel bezwaar. De bomen werden ziek en de kippen heel gemeen. Dus toen ben ik maar gaan bouwen. Nu staat het muurtje eromheen. De tuin ligt veilig en beschermd, maar het is wel een beetje saai. Ik kan niemand laten zien hoe ik de wei, de bloemen zaai. En je zal het niet geloven, het was een week of 2 geleden. De peren waren eindelijk rijp en er viel er zelfs een naar beneden. Ik had die beer daar op de rand, sprong eraf, zo voor de gein. Toen zag ik iemand voor de haag en dacht, met jou wil ik hier zijn. Ik wil jou alles laten zien, vooral het fruit en postelijn. De lijster in de boomgaard en tenslotte de fontein. Dus nu ben ik af gaan bouwen
Steen voor steen wordt afgepikt. Zo ontstaat er een klein gat waar wij doorheen gaan, jij en ik. En is het dan niet erg als ik het grootste deel laat staan? Dan mag jij mijn tuin bewandelen en loopt de rest nog tegen het muurtje aan. Ik dacht, we blijven een beetje in de winterstemming. Dus dit is een troostliedje. Want kerstdagen lijkt altijd zo heerlijk warm en gezellig. Maar voor heel veel mensen is het helemaal niet warm en gezellig. Lief, wij zijn nu niet meer samen. Dat is wel een beetje raar. Ik voel me niet gebroken of verlaten. Maar jij bent niet meer hier en ik ben niet meer daar. Hoe verdriet zo zacht kan zijn. Hoe verdriet zo zacht kan zijn. Het was maar 1,5 jaar, geen 20 jaren bij elkaar. Maar in die tijd kan je toch heel veel delen. Hoe verdriet zo zacht kan zijn. Hoe verdriet zo zacht kan zijn. Als een deken om ons heen, in omhelzing met elkaar. Het water stroomt in stilte, natte wangen in ons haar. Hoe verdriet zo zacht kan zijn, als een voile van de troost. En dit lied een lullaby van hoe ik jou en jij mij heb liefgekozen. Mooi, heel mooi liedjesversken. Dat doen we Joert. Dus neem maar een beetje alternatieve Christensturing. Dus net de evergreens, even net de hits. Maar mooie liedjesversken. Onder andere dus van Sarah Seuterman. Even over dat project. Gaan we toch even op door. Want Simon Fuik is al een aantal keren hier geweest. Die gaat vanaf 3 januari elke vrijdag dwars door Leeuwarden op een bakfiets rijden. Ik hoop dat het een beetje mee zit met het weer. Ik hoop ook echt dat het mee zit met het weer voor hem. Hij gaat erg over vriendschap en eenzaamheid te verdrijven. Ja. Hoe past jullie project daarin? Nou, ons plan is... Ik ben een beetje van de schuine liedjes, dat weet jij wel. En ik was gevraagd door Petra of het een idee was om dus schuine liedjes te gaan verzamelen van vroeger. Ja. En die in een nieuw jasje te steken. Dus wat we willen is zoveel mogelijk mensen vragen, met name ouderen vragen, of zij nog iets herinneren van, oh ja, er was vroeger dat ene liedje en ik weet nog die paar regels. En nou ja, weet je, dat gaan we allemaal... Het mag een beetje schunnig zijn. Het mag zeer schunnig zijn. Nou, die gaan we verzamelen, die nemen we op. Daar komt een plaat van met ook een boekje erbij, de tekst en alles. En daar komen een aantal voorstellingen van. En dan vragen we ook mensen, nou ja, elkaar vooral mee te nemen. En we gaan ook bij die mensen langs natuurlijk en ze interviewen en dat allemaal opnemen. Dus zo hopen we ook mensen weer een beetje uit hun huis te krijgen. En samen zingen, dat is wel een van de meest verwarmende dingen. Dat is een van de, vind ik altijd heel bijzonder. Muziek verbroederd. Muziek verbroederd. Dus het is, en wat er heel vaak gebeurt is, als ik het af en toe aan mensen vertel, is dat die oogjes weer gaan twinkelen. Ja. Dus mensen die al een tijdje echt, ook weer alleen zitten of zich verstopt voelen of zo, dan als het over zoiets gaat, dan gaat dat hart letterlijk weer sneller kloppen. Dus luidkeels samen. Ik vergeet het helemaal te noemen. Luidkeels samen. Hou eens op. Welk nummer ga je doen? Oh, ik ga even een slokje water nemen. Mag dat? Ja, mag ja. Dan ga ik Vertrouwen doen. Oh, Vertrouwen. Hartstikke mooi. Prachtig mooi versje. Hoort in de gaten. En dat project, mij, Sarah en die horen...
Wij heten dus Luidkeel Samen, maar we zijn in totaal met 6 projecten. En dat zit onder de koepel Over de Drempel. En dat gaan we dus, als het goed is, gaan we dat op allerlei media en dergelijke, ga je dat langs zien komen. Nou ja, dat is dus een overkoepelend project om eenzaamheid te verminderen en mensen weer te verwarmen. Ik ben ervoor. En altijd welkom. Sarah Seuterman, alweer een prachtig versje. Kijk je hem nou voorspellen. Zijn maar nog even wat handelingen met gitaar doen. En dan kan ik haar gewoon horen. Dit is het nummer Vertrouwen. Je bent mijn adem en mijn schaduw. Al die standaard dingen waarvan zangers zoveel zingen. Bent mijn aandacht, mijn reflectie. Mijn oh, wat ben je sexy in de morgen als je lacht. Je bent mijn ego en mijn wilskracht. Mijn chagrijnige humeur en mijn hoofd op hol gebracht. Je bent mijn passie en mijn zorgen. Mijn jaloezie die onderdrukt wordt en mijn schaduw diep verborgen. En ik ben te vertrouwen. Ik leef alleen voor jou. Ik ben te vertrouwen. Ik hou zoveel van jou. Ik ben te vertrouwen. Nee, nee, ik ga nergens heen. Ik ben te vertrouwen, want wij zijn samen één. Je bent mijn groente, mijn vitamine, mijn lege tank benzine, 's ochtends vroeg tijdens de file. Ben mijn schoothond, mijn gezelschap, de oortjes in mijn boeken en mijn dronken van de trap. Je bent mijn fiets kwijt en mijn tepel laten vallen, mijn ruzie met de buren, mijn diner voor 2 vergallen. Bent mijn afwas en mijn wasdag, mijn lege pot met jam en mijn bank vol hagelslag. En ik ben te vertrouwen, ik leef alleen voor jou. Ik ben te vertrouwen, ik hou zoveel van jou. Ik ben te vertrouwen, nee, nee, ik ga nergens heen. Ik ben te vertrouwen, want wij zijn samen. Je bent mijn ochtend en mijn avond, mijn tussendoor nog even bellen om te vragen hoe ik het vond. Je bent mijn slapen en mijn sleuren, mijn welterusten lieve schatje, verder gaat er niks gebeuren. Mijn wat nou weer en mijn verwijtje, mijn croissantje in de morgen en mijn zacht gekookte eitje. Maar niet elke dag. Hou zoveel van jou. Hou zoveel van jou. Hou zoveel van jou. Dank jullie wel. Sarah Seuterman, straks praat ik nog even met haar over 2020. Het is al hier van doel. Nou, dat is een prototype vertellen. Maar eerst het Nijs. Eerste quizdag is hij er weer bij Omroep Friesland op de radio. Van Ian Non-Sizen. De Winterweekend Top 50 met Johan Terpstra. Dat is 4 woorden lang geniertje van de 50 allermooiste platen voorbij de Kriesbeer. Ze komen alle keer voorbij. 10 favoriete Kriest- en winterklassiekers. Het ultieme Kriesgevoel met de Winterweekend Top 50. Eerste Kriesdag dus bij Omroep Friesland. Van Ian Non-Sizen. Wij moeten
Moet u echt even naar Quantum. Oh ja, hoezo? 15% korting op alle op maat gemaakte raamdecoraties. Serieus? Op rolgordijnen, vouwgordijnen. Plissé, lamellen en jaloezieën. Allemaal met 15% korting. Quantum, daar woon je beter van. Vooruit met dat energiebesparend huis. Kies voor de duurzame oplossing. Kies voor een Onderhoud NL-bedrijf. Onderhoud NL. Klaar voor de toekomst. Kijk me gaan. Kerstcadeaus bestellen via internet, recepten zoeken op mijn tablet, appen, streamen. Kijk me gaan. Steeds meer gaat digitaal. Voor 2,7 miljoen Nederlanders is dat nog best lastig. ING vindt dat iedereen mee moet kunnen doen. En dat gaat lukken ook. Onze digicoaches gaan het land in om je te helpen met je digitale vraag. Kijk waar ze deze week staan op ing.nl/digitaal vooruit. Er is altijd een Onderhoud NL-bedrijf in de buurt. Vandaag samen duiken in het tropisch zwemparadijs. Morgen een dagje naar Disneyland Parijs. En overmorgen de Eiffeltoren bezoeken. Ontdek Village Nature Paris. Een unieke Centerparks-beleving waar iedere dag voelt als een nieuwe vakantie. Ontdek meer op centerparks.nl. Centerparks. Echt even samen. Happy BCember! Scoor nu alle keukenapparatuur voor jouw kerstdiner. Op zoek naar een passend cadeau? We staan voor je klaar met deskundig advies. Kom langs in een van onze 63 winkels. BCC. Altijd een oplossing in huis. 24 uur Dijs op omroepfriesland.nl, de Omroep-app en 92.2 FM. Omroep Friesland. Oorstemt op Dij. Jan van der Putten met het NOS-journaal. De 6 verdachten die maandag werden aangehouden na de arrestatie van Ridouan Taghi in Dubai zijn vrijgelaten. Ze blijven wel verdacht, dat meldt het landelijk parket. Een van hen is de zus van Taghi. Een man van 45, die ook werd gearresteerd, wordt verdacht van witwassen. Hij heeft volgens het Openbaar Ministerie vermoedelijk tussen 2015 en 2018 voor Taghi een appartement gehuurd in Brussel. De maandelijkse huur daarvan is de eerste 7 maanden contant afgerekend. Ook de borg van ruim €25.000 werd door de man contant betaald. De Nederlandse staat is inderdaad verplicht om meer te doen aan het terugdringen van de uitstoot van broeikasgassen. De Hoge Raad heeft de uitspraken van het gerechtshof en de rechter in de Urgenda-zaak bekrachtigd. Klimaatminister Wiebes was na die uitspraken in cassatie gegaan. De Franse telecomprovider Orange is veroordeeld vanwege een reeks zelfmoorden onder werknemers. Het proces draaide om zaken tussen 2006 en 2009. Een periode waarin de gevolgen van ingrijpende reorganisaties zichtbaar werden. Er werden 22.000 banen geschrapt. 19 werknemers beëindigden hun leven en nog eens 12 deden pogingen daartoe. Een voormalig CEO van Orange moet 4 maanden de cel in en krijgt een boete van €15.000. Het bedrijf moet €75.000 betalen vanwege de zelfmoorden. Vliegtuigbouwer Boeing heeft met succes een onbemande ruimtecapsule gelanceerd. Het was een testvlucht. De CST-100 Starliner moet in de toekomst astronauten naar het internationaal ruimtestation ISS brengen. In maart werd al met succes een ander Amerikaans toestel gelanceerd, de SpaceX Crew Dragon van Tesla-baas Elon Musk. Als de proefvluchten met de Starliner en de SpaceX slagen, zijn de Amerikanen niet meer afhankelijk van de Russen om van en naar ISS te vliegen. Het weer, op steeds meer plaatsen droog en wat zon, nog een enkele bui en het is ongeveer 12 graden. Morgen af en toe zon, aan de kust een bui en een graad of 8. Dit was het NOS Journaal. Als is het tweede woorden van Noorderwind live. Ik ben lekker in Kriesweeren. Dat doen we net met de bekende hits, maar wel met hele mooie liedje. Veskes en natuurlijk de Chris Beam erbij. En oliekoeken. En natuurlijk een heel soort nieuwsgierige artiest. Wat mij onbelangrijk, graag gedalings. Inspiratie en handige tips van Intuin viest op terrasentrends.nl. Bij Terras en Trends viest sierbestrating, tuinhout, tuinverlichting en Fabieltuin. Rond 50 verkeerpunten door heel Nederland. Shop voor een dealer bij Dij in de buurt op terrasentrends.nl. Door te vragen vind je verbinding. Wie geef jij een tweede kans? Wat wil jij aan God vragen? Wie mag jou troosten? Aan wie geef jij liefde? Vraag ook. Bestel de gratis gesprekskaarten op eo.nl/als je gelooft. EO, als je gelooft in echte gesprekken. Een beleving vol tuininspiratie begint op terrasentrends.nl.
Nu bij Kruidvat stapelkorting op single, big of gigapacks Always maandverband en inlegkruisjes. Zoals 3 single packs voor maar €5,49. Was het Always maar zo voordelig. Kruidvat, steeds verrassend, altijd voordelig. Zit weer in de maand. Is jouw cv-ketel al klaar voor de winter? Met cv-ketelonderhoud van Energiewachtgroep zit je er warmpjes bij. Ontvang tijdelijk een gratis cv-ketel-inspectiebeurt ter waarde van €50. Ga naar energiewacht.nl. Een extra reden om klant te worden bij Hof Horneman Bankiers. Kijk, ik had besloten er een bank bij te nemen. Al was het alleen maar om mijn eigen bank scherp te houden. En ik had ook al eens zo'n kennismakingsboekje aangevraagd. Maar pas toen mijn broer me die app liet zien, wist ik het zeker. Want die beleggingsapp van Hof Horneman, dat is een goede app hoor. De goede bank heeft nu ook een goede app. Vraag ons kennismakingsboekje aan op hofhorneman.nl. Gratis cv-ketelinspectie bij een onderhoudsabonnement? Ga naar energiewacht.nl. Nu weekendactie bij Aldi. Met ook de aanmerkknallers van dit weekend. Lipton Ice Tea Sparkling of Green, maxifles van 2 liter. Nu 1 plus 1 gratis. Dus 2 voor €2,58. En voordeelverpakkingen Duifjes borrelnoten, Provençaal of cocktail. Nu 1 plus 1 gratis. Dat is 2 voor €2,22. Tot zo. Natuurlijk, Aldi. Omroep Friesland. Het is weer vreemde maar het weekend vaart door. Bij Noorderwien beginnen, ja dan haast het voor elkaar. Dus zet maar loet die radio en zet maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noorderwien live, Noorderwien live, Noorderwien live, bij Willem de Vries. En welkom bij het tweede uur alweer van Noorderwien Live, het muzikale dwarsplein van Friesland. En heel het muzikaal alweer klaar zit om te spelen. We aan is het goede doel haar met Emiel van de Hoenekap. Ja, die had zijn originele en hele belangrijke gitaar. Ik zal maar per opbod onbeen. Hoe dat zit, dat jij maas is. Marit Jellemars dit kleren om nog even een paar vragen te beantwoorden. Maar vooral haar spoken word act hier ik nog live te naam. Maar nog even snel Sarah Seuterman, die juist haar eerste murder ballad skreun had. Ik moet er even een verhaal bij stellen. Want ik ooit zie ik een verhaal vertellen in het café van Neushoorn. Oer murder ballads. Daar hebben we altijd nog wel eens ideeën over om dat in het Fries te doen. Maar kan ik net vertellen. Maar goed. Daar kreeg zij eerder van. Ze zit mij een dubbel eerder en toen kreeg ik een mooi briefje van haar. Hoi, ik ben Sarah en daar ben ik echt van doel. Nou, het heeft even geduurd. Het heeft even geduurd. Ja, die murderbellen heeft even geduurd. Ja, maar ons contact was toen wel snel gelegd. Ja. En sindsdien komt je vaak spelen en dan ben ik ontzettend blij mee. Dan maakt het mooie vestjes. Maar die murderbell, het gaat over een dood paard. Ja, nou, oké, het zit zo. We hebben de Songwriters Collectief. Ja. Sinds kort, Timo, hoor je er straks ook over. En hadden we met Sinterklaas loodjes getrokken, maar de opdracht was om een opdracht te maken voor iemand en die uit te wisselen. En ik moest een liedje over paarden. En het was een beetje kort dag. Dus toen werd het een murder ballad. Maar ik vond het wel origineel, want zo vaak heb je niet vrouwen die dan gewoon een paard slachten of zo. Het paard is wel uit zichzelf dood gegaan, maar ik slacht het wel daar. Ik had al visioenen. On a grey Sunday morning, I killed my horse. Maar ik ga hem wel opeten. Ik eet hem wel op. Ja? Ja, het is wel echt een stug nummer wordt het. Ken je het Friese woord voor paardenvlees? Peerdenfleisch. Leren. Leren? Ja. Leren? Ja. Geen idee. Nee, serieus. Leren. Ik ben net zo geef. Ik ben in de meeste... Nou, let maar. Hey, 2020. 2020 wordt echt... Project dus, tegen eenzaamheid, murder ballads doorschrijven. Northern Singer-Songwriters Collective. Ja, de Northern Singer-Songwriters Collective. We hebben het een half jaar geleden opgericht met Timo de Jong en Stefan Jansen en ik. En dat is echt fantastisch. Het is heel erg leuk om op die manier songwriters bij elkaar te brengen en elkaar te inspireren, dingen uit te wisselen. Want als songwriter leef je best wel alleen met je materiaal en dat is heel pittig. En op deze manier wordt het wel echt veel warmer en prettiger. Ja. In dat rand had ik Sipora Timo aan hier zitten. Die maakt echt mooie festival aan zijn optreden. En Timo natuurlijk, altijd die man in het pak. Ja, dat is hem. Altijd keurig netjes klaart. En dan geef ik naar mij hoe dat collectief praten. Hebben we alles gehad een beetje? Het album nog niet. Oh, vertel. Nou ja, ik ben al eerder mee begonnen. We hebben het eerder dit jaar opgenomen. Het moet nog afgemaakt. Maar ik ben dus bezig met een album. Kan zijn dat in EP's uitkomt. We moeten even kijken wat allemaal technisch het handigst is. Maar dat komt wel ook volgend jaar eraan. Dus dat wordt ook heel tof. En dan kom je hier weer? En zeker.
Altijd. Anders haal ik je op. Kun je mij het killen. Dank je. Fijne kerstdagen. Ja, jij ook. Iedereen. Heel fijne dagen. Hang around. Oh, je moet naar de garage. Ja, dat moest ik van de week ook. Gaat maar niet over de rekening hebben. Maar nee, hou maar op. Ja, leuk. APK voor de christenen. Goed. Ja, doe rest met mijn oliekoeken om. Schandalig. Dit binnen oliekoek van Appie. De Appie, uit Jout. Als het in dit land nog net 6 december is, dan lees de kriespullen al in de winkel. Nou is het nijweek pas Christ. En dan lees je de waljekoek voor het nij alweer. Ja. Belachelijk. Oké. Slaat helemaal nergens op. Nou, ik zou zeggen, treed op. Foei, ik smiet ze voort. Nee. Jawel. Nee, doe deel Dit ken het, dit ken het. Nee, Ivo Poelsma, goed. We gaan naar Marit Jellema, ze had, en ik liet hem nog even zien, voor de mensen die het beeld beha, de Spoken Awards won, die is in Rotterdam. Hoe nu verder? Want was meer optreden? Wat is de bedoeling eigenlijk? Nou, meer optreden altijd. Maar nu ook graag wat meer buiten Friesland. En dat komt er dus aan. Dus dat is hartstikke mooi. Ja. Spannend. Opent wel nieuwe wegen, dus daar ben ik blij mee. Ja, absoluut. En ben je toch eens plan om, de stap ik nog een beetje in mijn muziek erachter, bijvoorbeeld met hip-hop. Doe hast je eens een keer West. Maar dat ziet wat meer in de jazz-sfeer, mijn project in Snits. Maar zoals de hip-hop dan wel eens uit hoor. Nou ja, dat is een beetje wat ik nu aan het doen ben met de lyrics. Alleen rappen is wel echt een andere tak. Maar natuurlijk, met een band of zo, dat zou ik wel heel tof vinden. Ja. Is dit maar eens? Is dit? Hey, is dit microfoon? Ik zou zeggen, Verdij, de studio, dames en heren. Want dit is de award-winning. Dat klinkt ook wel stoer. Ja, toch? Ja, het is hem. De award-winning. Maar het live in Arnhem! Yay! Voordat ik hem begin wil ik, dat heb ik dinsdag ook gedaan. Ik wil hem opdragen aan alle vergeten kinderen op de wereld. En aan het meisje dat ik ooit was. Ik wil wel stoppen, maar het lukt niet. Ik wil wel stoppen, maar het lukt niet. Ik wil wel stoppen, maar het lukt niet. Ik ben een spaced out astronaut, spaced out astronaut. Ik ben een spaced out astronaut. Alleen op de wereld. Remy hoort wat ik zeg. 7:30 in de avond, net wakker, hoofd vol wat. Hoe kom ik aan geld altijd weer op jacht? Maar winnen lijkt onmogelijk. Ik draai er eentje, rook er eentje, nog wat resten in de fles. Drink op, astronaut, nog even. En dan zijn je zorgen weer weg. Verdoven, levenseliksir, maar lief ik. Loop op zwarte wolkjes. In mijn hoofd bonken melodieën. Herinneringen laten me huilen, dus herinner ik ze niet. Nog maar een lijntje, nog maar een fles. De wereld is niet slechts met zwart, een beetje kleur. Zijpelt door de gordijn, een beetje kleur, een nieuwe nacht. Joepie, ik wil wel stoppen, maar het lukt niet. Ik wil wel stoppen, maar het lukt niet. Ik wil wel stoppen, maar het lukt niet. Ik ben een spaced out astronaut, spaced out astronaut. Ik ben een spaced out astronaut. Alleen de wereld, Remy hoort wat ik zeg. Ik word veroordeeld door de maatschappij waaruit ik voortkom. Ze weten het allemaal zo goed, maar vertellen mij niets. Lopen met een boog om me heen en wijzen me na. Ik ben een loser, het zwarte schaap, een lastpak en die kunnen toch maar beter niet bestaan. Ze stoppen me vol met pillen en hebben het over een knop die ik moet omzetten, maar kunnen me die knop niet aanwijzen. Mijn geluk moet ik slikken met een half glas water. Zelfmoordpreventie uit een potje. 60 milligram normaal maken. Hoppa, weer een kind geholpen en nog meer euro's in mijn spaarpotje. Laat de volgende maar komen hoor, ik heb het recept al klaar. Ik ben nog maar een kind, wil ik naar hem schreeuwen. Nog maar een kind, klootzak. Een kind waar al tientallen rapportages over zijn geschreven, als zoveel stemtjes opgeplakt. Ik ben geen mens meer, maar gereduceerd tot proefkonijn. Waarom luister je niet naar wat ik niet zeg? Je ziet mijn tranen niet, dus stuur je me weer weg. Speel sinds mijn 10e verstoppertje. Je kwam me nooit zoeken, want je wilde me niet vinden. Buurtvrij geldt niet meer. Ik ben nog maar een kind, wil ik naar hem schreeuwen. Maar zeg niets. Haal mijn schouders op, verdwijn in mijn capuchon, oordopjes in. Pas op straat komen de tranen maar. Ik veeg ze snel weg. Nooit je angst laten zien. Dat ruiken ze. Rug recht, mes in mijn jaszak. Remy begrijpt wat ik zeg. De vloer plakt, is bezaaid met drankflessen, lege zakjes wiet, bloedvlekken en matrassen en pillen en poeder in zakjes. Pen en papier op het bureau met mijn tranen als laatste groet. Kom je langs? Ik beloof je groen verdover, flessen vol tranen en bergen van verdriet. De lichten gaan aan, mensen komen voorbij, hebben een bestemming terwijl ik het eindstation al heb bereikt. Ik ben bang voor de mensen, bang voor de wereld waarin ze leven. Een wereld die ik niet begrijp. Dag mensen, dag, gecondoleerd met deze nieuwe dag. Dag leven, dag, het is mooi geweest. Voor mij helaas niet.
Ik wil wel stoppen, maar het lukt niet. Ik wil wel stoppen, maar het lukt niet. Ik wil wel stoppen, maar het lukt niet. Ik ben een spaced-out astronaut, spaced-out astronaut. Ik ben een spaced-out astronaut. Alleen op de wereld Remy hoort wat ik zeg. Een betonblok op mijn borst, ademen gaat niet. Alleen onder dekens ben ik veilig, alleen onder dekens. De dekens houden me warm, geen hand om vast te houden. Geeft niets, ik red het wel alleen. Drijfnat van de zweep, mijn lichaam beeft nog maar wat kotsen over de vloer. Nu ga ik het volhouden, nu is het klaar. Dag papa en mama, het spijt me maar. Dit is mijn laatste kans en ik grijp hem. Nog even en dan kunnen jullie weer gelukkig zijn. Alleen op de werelddag, Remy Dagje, was de enige die me ooit begreep. Mijn woorden zijn voor mij alleen. Iedereen is doof voor wat ik zeg. Vingers uit je oren, eruit, eruit, eruit. Ik doe het toe, hou van mij toe, hou toch. Al is het maar een beetje van mij. Niemand houdt van een junk, maar waarom niet van mij? Dag junk, dag. Dag leven, dag zwart. 17 jaar, maar het leven duurt al veel te lang. 17 jaar, maar het duurt al veel te lang. Veel te lang. 17 jaar. Nu zwaai ik je uit. Dag, dag, dag. Wauw, indrukwekkend. Marit Jellema. Ze won het van de week in Rotterdam. Ze had een prachtige woord. Neem me vooral mee. Die hebben we wel behoren, maar deze is voor jou. Succes en wat mij betreft tot de volgende keer. Graag Willem, jij ook bedankt. En ik denk dat Jules deelde dat hij postuum dankbaar is met de nieuwe generatie spoken word artiesten. Het is een mooie traditie, Westinist, hè? Ik hoop dat hij blij is. Ja. Ik weet het wel zeker. Dank u wel, applaus. Dames en heren, graag van Marit Jellema. Brengt mij weer bij Lammy Bruins. En welke noem ik hem dan? Nou, wij gaan nou om de boom zitten. Daar ben ik altijd voor. Live in Noorderwien. Dames en heren, Lammy Bruins. Het is weer december, de tijd van winterkou. Pak je dik mooie vingers, want je vingers worden blauw. Voel de sfeer van blijdschap, van de pakjes voor de kerst. Bij de chocoladekransjes smaakt de glühwein op zijn best. Om de tafel met z'n allen, lekker bij die glitterboom. Vier het kerstfeest en het nieuwjaar met je tante en je oom. Met je oma en je opa, met je broer en met je zus, met je vader en je moeder, want dan wordt het lekker knus. En toen neem nog maar een wijntje, maak het maar gezellig dus. Het is weer december, de tijd van feest en licht. Tover eens een glimlach op je dagelijks gezicht. Koop een boom met ballen, met een engel in de top. En de taart met kaarsjes, die moet echt vandaag nog op. Met je oma en je opa, met je broer en met je zus, met je vader en je moeder, want dan wordt het lekker knus. En toen neem nog maar een wijntje, maak het maar gezellig dus. Om de tafel met z'n allen, lekker bij die glitterboom. Vier het kerstfeest en het nieuwjaar met je tante en je oom. Met je oma en je opa, met je broer en met je zus, met je vader en je moeder, want dan wordt het lekker knus. En toen neem nog maar een wijntje, neem het maar gezellig dus. Het
is weer december, de laatste maand van het oude jaar. Pak je mooiste kleren en proost, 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 lekker met elkaar. En proost, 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 lekker met elkaar. Waar zijn de glaasjes? En proost, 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 lekker met elkaar. En proost, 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 lekker met elkaar. Proost. Lammy Bruins en Friends, straks nog meer. Zij is al helemaal in de crisissfeer. Ze gaat zelf een beetje bij dit te proosten nog, jongens. Dit wel. Ja, het ligt er maar op. Ja. Hè? Wat is Chris voor jou? Ja, het is toch wel een beetje een speciale tijd. Hè? Je moet wat meer om elkaar denken, hè? Want dat doen we te min. Dat doen we te min, hè? Ja, dat doen we te min. En vandaar dat wij altijd de jong voor de Christnacht dit speciale concert hebben. Voor de band die het een wens hebben en die het slim ziek binnen. En ja, dat is een hele goede zaak en dat vinden we fijn. Hoe begint het mee? Het begint om 11 en er waren gewoon om 8 uur hier. Voor het goede doel. En ja, muziek en oog natuurlijk. Een dubbel optreden wordt het wat. Dubbel optreden, ja. Het is voor u zeker wel speciaal, want en de Young Buns komt erbij. En daar winnen wij dus net in eerste instantie net mee hebben hechten. Dus dat is heel fijn om te jaren dat erbij komt. Ja, fantastisch. Hè? Ja, zeker. Je lijkt een foldertje. Wat komt er al in nog? In januari, februari? In januari hebben we Plunder. Ah, leuke band. Ja. En daarna komt Fred Piek en Sido Martens. Ah, die ga ik na je wiki hier, Sido Martens. Ja, en nou ja, dan hebben we de All-Time String Band nog. Ja. En de Black Suspenders. Maar goed, Fred Piek, Sido Martens, die ziet niet fungus, toch allebei? Ja, ik ben echt, is old school. Ja, zeker. Ja. Leuk. Dat nog steeds goed. Chris Dagen, vrij. Nou, gezelligheid. Gewoon gezelligheid. Ja, mooi bij de band erop brengen. Ja. En eerst met Jan even, hè? Eerst bij de Dionne, ja. Je bent helemaal in crisissfeer nog? Nou ja, dat proberen we wel. Beetje winter erbij, zo mooi. Ja, maar hebben we net in de haan, Willem, hè? Sneeuw, ik moet sneeuwen. Sneeuw? Ja! Hebben we net in de haan. Ja. Menje, beloof het maar bij deze. Ja, kom dan maar mooi. Hartstikke mooi, goed zo. Menje dus, daar kun je al heen. Mijn bril is vol trouwens. Sibrande Hoes, om duidelijk te wijzen, de Kleesterkapel. En Witte Mooie Jan. En natuurlijk in het nijseizoen nog een heel soort mooie Jan. Dank u wel, vind je hem kom. Ja, Mek. Pak nog een oliekoek, hartstikke leuk. Mooi. Straks praat ik met collega Erik Enema. Die had nog een speciale uitsturing met Casa Enema. Dat is op de radio. We hebben Emiel, die zit hier. Die had zijn gitaar meenam. Een hele oude gitaar met pro albums mee opnam. En die verkeert er. Ja, ik zou zeggen, misschien ook tussen nog wat sparrield hebben. Want ik zou me nog wel gaan willen, maar ik ben bang dat ik er wel een beetje verkwiet ben. En we hebben nog volle meer leuke dingen. Maar ik kom eerst bij Sipora Tiemann. Die hok qua social media altijd wel redelijk in de gaten. Dat had toen net erom. Maar ik maak die toch een beetje scouten. Wees mee bezig best. En dacht ik, een leuk optreden naar de oren. Ik heb me goed bij die, dacht ik. Ja, de afgelopen maanden is het weer lekker gegaan. Ja, ik zag dat je druk had. Ja, klopt. Ja. Ben je veel aan het schrijven? Schrijven pak ik weer meer op. Ja. Dus dat lag een beetje... Ja, ik was een beetje overspannen een tijd. En toen had ik gewoon geen ruimte om te schrijven. Wel redelijk weer, nou ja, de oude moet, dat is een beetje cliché, maar... Ja, gaat weer heel lekker. Gelukkig. Van concert naar concert. Je doet vaak wel een kleinere huiskamerconcert ook, hè? Ja. Vind je dat het leukste om te doen of maakt het je uiteindelijk niet zoveel uit? Ja, dat is eigenlijk wel het leukste om te doen. Omdat het publiek er zo dicht op zit dat je echt heel erg connectie hebt met elkaar. Dat vind ik het mooist. We praten straks verder. Ik wou je toch vragen om dat te doen waar je heel goed bent, vind ik persoonlijk. Mooie liedjes maken en zingen. Wat wordt de eerste? Kwijt, over dementie. Mijn opa bijvoorbeeld. Okay. Heb ik muziek meegemaakt toen hij behoorlijk ging dementeren. Ja. En toen kreeg ik een scheurkalender van... Die was gemaakt van uitspraken van dementerende ouderen. Toen ik een dagje meeliep met een muziektherapeute. Ja. En daar stond op een gegeven moment de kreet op... Ik ben bang dat ik kwijt ben. En die vond ik zo mooi. Ja. Dat ik dacht, dat is een liedje. Dat vat het in een heel paar woorden inderdaad wel samen. Die vreselijke ziekte. Ja. Live in Noorderwind, Sipora Tiemann. Ik ben bang dat ik kwijt ben. Verloren in gedachten. Verdwaald. Gedwaald naar plekken die ik vaag herken.
ik zoek raak. De ik die ik was, vervaagt. Gestaag vertraagt de gedachte aan toen. Ik kan er niks aan doen. Ik ben bang dat ik jou kwijtraak. En wie je voor me was, in as. Beelden zoeken vermoeid hun weg. Ik ken je. Wie ben je? Maar wanneer je zachtjes mijn naam zegt, verschijnt er een lach op mijn gezicht. Dan weet ik het zeker, ik ben het echt. Ik heb mezelf herkend. Ik ben bang dat ik kwijt ben, verloren in gedachten, verdwaald. Piekenvel. Straks meer van Sipora Timo. Maar collega Erik Ennemans, Erik, kom even mee. Ik zit, als de beeld van haast, dit gebeurt mij haast ook geen even van die kriesbeam staan. Alsjeblieft. Sorry, ik ken net lid. Dit is show, jongen, dit is show. Dit is Dick Paschier. Nee, ik bedoel Erik. Ja, dat is wel goed met hij. Wij houden hier een redelijk sterkende humor naar elkaar, dus het kind wel haar. En deze komst krijg ik nooit bij dames en heren om Erik kennen, maar van de kriesbeam. Wat komt het waar? Ik wil wat vertellen. Twijfel je nou wel wat? Wat is het waar, jong, met Kaas Enema? Ja, jullie hebben een Kaas Enema. Dat is alle werkdagen van San en 8 op een radio. Ja, maar die microfoon, ik weet dat en ik draai Joen. Dit zien beste noemers van 2009 van Frieske bands. Het is fantastisch hier West, Willem. Willem lijkt nou dubbel. Ik weet niet wat er aan de hand is. Wat ziet er bij jou in de Wally koeken, jongen? Nee, dit is nou rock'n'roll van de kriesbeam. Dat vind ik helemaal... Oké. Goed, dit zien beste noemers. Uitzocht door de volslijne redactie van KSN, maar die is heel grut. Ian, ik. En ik heb een selectie maken uit de plaat die de oude niet riet kwam binnen. En dat is een heel riek verskaat. Eigenlijk is wie het fantastisch hier, het Wartoesnjochtje. En ik heb net alle platen die ik mooi vond in die top 10 plaatsen. Het is net echt een top 10. Ik heb wel één nummer uitkiezen wat om mij onbelangrijk het mooiste nummer van het Wartoesnjochtje weer. Nou, dat is Joen uit de jaren, verzonnen en 8 op de radio. KZN met hem tol voor nog een keer herhalen. En ik denk dat die de crisis nog wel een keer voorbij komt. Want ik heb Vjeetje nagevrijd, dus ik zet een keer herhaling en kleer. Was het ding weer waarom, ha? Indrukwekkend. En dan na 8 dan pakt gewoon de computer er even bij, wat dan ook. Dan pakt Iep en Up erbij. En dan Mike Jong, echt nog hostwezen van de Pop Awards vanuit Neushoorn. Best ik meer dan welkom dus. We hadden Daar kom ik nog even. Ja, bij deze. Ja. Zet er een mooie kriesbim voor. Oh, leuk man. Kaas Enema op je radio tussen zo'n 8. Hartstikke leuk programma met mij, Erik Enema. Wij gaan op naar Nice. Hallo, ik ben Desiree van der Poel, een van de Electroworld ondernemers bij u in de buurt. Bij mij kunt u onder andere terecht voor smart home producten. Van slimme verlichting tot een wasmachine die u zelfs met uw telefoon kunt bedienen. Electroworld, mooi voor elkaar. Kijk voor een winkel bij u in de buurt op electroworld.nl. Zo! Dit is leuk. Net gevonden via socialdeal.nl. Echt het perfecte kerstcadeau voor onder de boom. Dit zal zeker in de smaak vallen. Schat, je weet toch, de beste deals vind je altijd op socialdeal.nl. Gefeliciteerd met ons jubileum, schat. Op de volgende 25 jaar. Ik heb een kleinigheidje voor je, omdat ik zoveel van je hou. Och, Mark. Mijn hemel. Wauw. Ja, hè? Ach, lieverd, dat had je echt niet hoeven doen, hoor. Ach, joh, het was gratis. Gespaard met mijn SO Extra's punten. Het nieuwe SO Extra's. Besteed je punten aan cadeaubonnen van jouw favoriete winkels en gebruik ze wanneer je wilt, waarvoor je wilt. Maar dat hoef je natuurlijk niet van de daken te schreeuwen. Kijk op soextras.nl. Ook voor de leukste last-minute kerstcadeaus ga je naar socialdeal.nl.
Happy BCember! Scoor nu alle keukenapparatuur voor jouw kerstdiner. Op zoek naar een passend cadeau? We staan voor je klaar met deskundig advies. Kom langs in een van onze 63 winkels. BCC, altijd een oplossing in huis. Omroep Friesland. Oorstemt op Dij. Als is verder met Noorderwien Live. Onder horen met Sipora Tiemann dus en al die orenmuzikanten. Maar eerst het Nijs uit de provincie met Dieter Seijers. De bromkeer van het Rozebos Knjonkende Jouwer is weer een stap dichterbij kwam. Zo'n 1974 gong de A-Zoon de dwars terug in. Maar nu het nieuwe knooppunt er is en het oude stuk A-Zoon voethelle is, kan dat oude bosje versteld worden. De gemeente hier er al plannen van maken voor natuur en recreatie. Daar al je mensen op reageren mochten. En er is nu een werkgroep waar die plan op nij beginnen. En dat doet ook steeds bosbeheer, Meeske Wenje en de vereniging Moois Kastelaan al mee. Bij een brand van een morgen in een stal in Oude-Holtwolde binnen meer dan 20 keien om het leven gaan. Die konden de stal net op het tijd meer uitkomen. Zo'n 24 oren kei slagen dat wol. De stal is volslijn verlengd, zei Rutger de Groot van de brandwacht. We hebben gelukkig verdere overslag naar andere gebouwen op het terrein weten te voorkomen. Het staat allemaal redelijk dicht op elkaar. Dus nu zijn we bezig met behulp van onder andere een bouwkraan om te zorgen dat we delen van de schuur uit elkaar weten te trekken. En de laatste restanten van de schuur weten te blussen. Sportclub Heerenveen had Joet een nieuwe spits onder selectie Tijn Jekker. Het gaat om een 23-jarige speler uit Noorwegen, Runar Espejord. Hij had een contract tekenen voor 2,5 jaar. Heerenveen kan hem goed broeken, zei het verslagjouwer Arjen de Boer. Het is een grote jongen. Hij is lang, hij is fysiek sterk en ja, hij liekt het misschien ook wel wat op Jens Odgaard, de spits van Nou. Alleen het is moeilijk te zeggen van waar zijn ze nou echt verschillend in. Maar ze zijn wel onder de indruk van deze jongen, want ze volgen hem al volle langer. En ja, de interesse bleek wederzijds. Sportclub Cambuur had Joet ook een nieuwe speler presenteerd. Een onvallende middenvelder is dat, Michael Breij. Die komt van FC Greensoer en had een contract tekenen voor Oorlier. Twee Friese lokale omroepen doen het ook om hier mee aan een landelijke proef om te onderzoeken hoe ze professioneler worden kunnen. Het gaat om RTV NOF, de streekomroep van Matthias Friesland en Dantemadiel, en de layouteromroep Leo Middelzee. Ze krijgen subsidie van het Rijk voor die proef. De lokale omroepen die draaien op vrijwilligers. En met de subsidie kunnen ze onder andere professionele begeleiding aanloeken. De proef begint in maart en wordt een jaar. Dan is waar. De lucht is bruin, er is kans op Rijn. Er zit een matige en vrij krachtige zuideestelijke wind en het is een graad of stretchen. Morgen hebben we een bruine lucht, maar de zinnen kan direct bijkomen. Het wordt 9 graden, sneeuw, mogelijk Rijn en 8 graden. Met thuisvoordeel van Essent pak je zeker alles wat je kan. En hoe langer je klant bent, hoe meer korting je krijgt. Dat is geweldig, man. Dat is het zeker. Want dat kan oplopen tot wel 10% extra korting op je stroomtarief. Ga naar Essent.nl en pak jouw thuisvoordeel. Wij moeten echt even naar Quantum. Oh ja, hoezo? 15% korting op alle op maat gemaakte raamdecoraties. Serieus? Op rolgordijnen, vouwgordijnen. Plissé, lamellen en jaloezieën. Allemaal met 15% korting. Quantum, daar woon je beter van. Nu alle scheurkalenders van 8,95 voor maar 5,99 en een groot assortiment legpuzzels 2 voor €10. Kom naar een van onze 120 winkels of kijk op boekenvoordeel.nl. Boekenvoordeel, wij blijven je verrassen. Daar zijn ze, de Aldi feeststerren. Alles voor schitterende en voordelige feestdagen. Van ontbijt tot brunch, borrel, diner en dessert. Ook met ons speciale feestassortiment Prestige. Bijvoorbeeld Beter Leven Gourmetschotel. Met onder andere mini hamburgers en mini chipolata's. 750 gram nu geen €4,79, maar €4,59. Dus tot zo. Natuurlijk, Aldi. Omroep Friesland, Noorderwien Live, bij Willem de Vries. En we
keer terug bij Noorderwien Live, het muzikale dwarsplein van Friesland. Dat hier achter de bar Samar een gitaar staat. En dat is net Samar hier, dat is een hele bijzonder exemplaar. Kijk, ik je vertellen, dat is een akoestische gitaar met al die stickers erop. Van Big Bad Wolf Records. Dat, wat zit er meer? De Hoenekop natuurlijk. Wat zit er meer op, Emiel? Oh, jongen, van alles. Sterwelte, al je voetbalclubs en bedrijven en bands. En I Love Tweeslerheide. Waar hoort er net van? Nee, inderdaad. Dus door hierheen zijn mensen die zullen er stickers op zetten. Dus die komen het publiek bij en die plakken er weer naar je bij. En hier zit nou heel nog vol. Hoe vaak is dat ding broekt? Of hoe lang? Misschien mag ik het sap beter vreken. Ik heb een ding dat ik het 10 jaar geleden heb ik hem gekocht. Dus dit was eigenlijk de eerste. En dan hadden we onze eerste album opgenomen en honderden optredens met die. En hier zo onpensioen daar. Ja. En dat ligt net samen voorbij game. Want meestal Kim Cape. Ik kan er straks nog even over praten. En ik het waarom daarvan. Door dit net zie je, jongens. Zo'n gitaar. Nou, dit was toch steeds altijd mij geweest? Ja, maar zeggen, ik hecht net zo volle waarde om dingen. En een gitaar is voor mij krijg als een fiets. Ja. Als er al is, dan mag ik naar je niet in haar. En sommige mensen, die wil die en die gitaar. Ik had er geen verstand van, maar gewoon lood uitkomen. En het zou er mooi zijn dat er na al die jaren, het zijn heel veel weer omverzinnen. Dat er nou zeg maar aan het einde nog even een goede daad doen kan. En ik mooi dat iemand die hem keert ergens ophing het en dat mensen dat ding. Of ze hingen het maar bij mij in de studio. Nou ja, dat hing het heel vol met alle gitaren. Dus, ik snap die ook wel. Hartstikke mooi man. Marianne, hoi! Hoi. Komt er even zelf wel? Ja, ik denk ik waai even langs. Ja, maar dan had nog wat iets met listjes. Straks even vertellen, hè? Ja, ik heb haast een listje. Ja. En daar heeft ook wat mee te maken. Oh, jeetje. Ja. Meestal een keer nog stemmen zeker? Ja, stemmen. Ja, je net door de Friese Top 100, maar nog een keer? Voor omroepfriesland.nl voor de Friese Pop Awards, die van de Jonne in Iepen op live binnen. Oké. We beginnen jong maar aan de bak, hè, met z'n beiden? Ja, wij staan een keer te hosten. Hartstikke mooi, dat komt goed. Leuk dan binnen straks meer over de gitaar en over prijzen, over stemmerij. Over stemmerij sprutsen trouwens. Bij me zit Joost Dijkema, hij komt uit Grensland bij. Leuk dat je er bent, welkom trouwens. Ja, dankjewel Willem, leuk om hier weer te zijn. Ik zag op jouw Facebook dat je meestal dit soort wedstrijden van awards en weet je allemaal top dit en top dat je er altijd een beetje zoiets had van, hoeft voor mij niet. Nou, dat heeft ook te maken met dat ik het liefst gewoon creatief ben. Ja, nee, en ik kan me voorstellen, en daar ga ik je ook niet op bekritiseren. Alleen, jij deed toch een oproep vandaag, of gisteren? Ja, gisteren. Ik denk van, weet je, ik heb toch wel een heel goed jaar gehad. Ik heb met Bert Hadders natuurlijk Coquelicot uitgebracht. Ja. Gaat fantastisch in die samenwerking. Ja, zeker. We hebben 28 december hebben we ons laatste optreden in Der A Theater. Oké. En dan moeten we weer wat nieuws verzinnen. Ja, mooie locatie trouwens. Heel mooi, ja. En even kijken, de Poolse Bruid heb ik gedaan, samen met Bert en Lotte Dunselman. Ook een groot succes trouwens. Paul van der Laan. Ja. Ook een groot succes inderdaad, NRC, 5 sterren, weet je wel. En en ik heb net een nieuwe plaat. Ja, en dat was uiteindelijk de aanleiding om jou uit te nodigen. Ik heb hem niet voor jou ingepakt, want ik dacht, jij weet toch al wat er dan in zou zitten. Ja. Prachtig mooi, Time Thief. Eerst even naar de voorkant. Voor de mensen die radio had, is een soort tekening van een soort cowboy die een berg oprent met een wat surrealistische zinnen en een soort landscape en met prachtig mooie tekenletters. Joost Dijkema erop. Je hebt ook nog de hele vernieuw. Laat maar even zien voor de mensen die het beeld bij haar. Wie heeft die voorkant gemaakt? En de achterkant en binnenkant? Dat zijn Sarah Gossett en Steven Krakow uit Chicago. Oké. En daar heb je contact mee? Nou, ik ken ze al sinds 2016. Ik had ze nog nooit ontmoet. Maar in september ben ik naar Amerika geweest. Dan heb ik ze ontmoet. Ben ik 5 dagen bij hen thuis geweest. Wauw. En heb je een soort opdracht gegeven? Of hadden ze dit al liggen? Nou, ik had wel een beetje een idee van hoe het ongeveer moest zijn. Maar zij hebben zelf natuurlijk gewoon de vrije hand hoe en wat verder. Ja. We gaan straks praten over het album. Ik wil je eerst vragen om het eerste nummer te gaan spelen. Ja. Ik kondig je altijd aan als de solist op de gitaar, fingerpicking. Maar tegenwoordig met zang erbij. Nou ja, volgens mij ben ik wel vaker hier ook geweest en heb ik ook wel liedjes gezongen. Maar ik ga vandaag inderdaad, tenminste als ik 3 nummers mag spelen, ja, absoluut. Moet. Dan doe ik 1 instrumental en 2 nummers met zang. En welke wordt de eerste? Strange Replacements, dat gaat eigenlijk over, ik woonde in dat vieste straatje van Groningen. En ik had een bankje buiten neergezet. Maar omdat het zo'n vieze straat is, denk ik dat de gemeente dat bankje heeft meegenomen van, ja, dit is afval. Ja. Daar ging het bankje. Een bijzonder verhaal. Uit het leven gegrepen dus, Joost Dijkema. En dat in verband met zijn nieuwe plaat. Hij is een paar weken nu trouwens, maar dat doet je bij Noorderwien nooit daar. En dat is Time Thief. Even Noorderwien.
Streets are empty, just a cold wind from the northeast. Left behind used firecrackers in the gutter of the street. City's asleep. In the evening of the first, no engine sounds in the dead of the night. It's such a quiet world. We woke up together with a setting sun and realized outside the doorway the pellet wooden couch was gone. All that's left are the weeds underneath old cigarette butts and old autumn leaves. We've tried to make it here so nice and neat, though in the darkest hours, shadows in the back street. Fuel for a jamboree fire or a free terrace. We'll never come to know why they stole from us. What bothers me more is one of those dogs from next door, dumping his needs on the sidewalk where the couch once stood before. What's left? A strange replacement, I guess. We'll sweep the broom in the spring, divide the bottle from the cap. We've tried to make it here so nice and neat, though in the darkest hours, shadows in the back street. Fuel for a jamboree fire or a free terrace. We'll never come to know why they stole from us. We'll never come to know why they stole from us. Ah, piekenvel. Hoe zeg je dat op zo'n Gronings? Wat zeg je wat? Piekenvel? Kippenvel? Kippenvel? Kippenvel gewoon? Ik heb geen idee, ik ben Henk Scholder vraag, dat weet ik niet. Dat doe ik de volgende keer. Joost, zeg maar, wat een prachtig plaat trouwens, maar wat een heerlijk nummer ook. Even voor de mensen die dat niet snappen, je hebt wat hulpmiddelen aan je vingers, hè? Fingerpicks. Echt letterlijk fingerpicks. Fingerpicks heet het, ja. Ben je constant nog steeds aan het spelen, aan het oefenen ook, en ook aan het schrijven wat dat betreft? Ja, ik woon tegenwoordig in Haren en ik heb nu mijn eigen studio. Oké. En ik heb allerlei mooie apparatuur aangeschaft, dus nu heb ik gewoon ik kan gewoon constant aan het werk wanneer ik wil. Eindeloos dus. Dus ik blijf gewoon doorgaan. Ik kan ook niks anders, ja. Heb je een soort rem? Kun je stoppen of zit je echt soms tot 's nachts en dan lang, maar niet kunnen denken van nou, het is wel mooi geweest voor vandaag? Een rem. Nou ja, kijk, op een gegeven moment dan is er geen inspiratie meer. En dan, En dan houdt het echt op. Dan houdt het wel op. Dan moet je echt letterlijk naar bed. Hey, hoe lang ben je met deze plaat bezig geweest? Daar ben ik ongeveer 3 jaar mee bezig geweest in totaal. Het schrijven of het opnemen? Alles, ja. Het hele proces. Ja. Was het dat je heel kritisch was? Of zat er heel veel drukte tussen de nummers steeds? Want je doet van alles. Nou, ik had eerst een hele plaat opgenomen. Maar toen dacht ik op een gegeven moment van... Ja, nou, die ene nummers
vind ik wel goed, maar niet goed genoeg. Dus toen heb ik thuis zelf nog opgenomen. En toen ging het vrij snel. Ja, mooi man. Mooie plaat, ik kom straks bij je terug. Time Thief, dames, met die geweldig mooie voor- en achterkant. Dan gaan we naar Sephora. Martijn die vloot van Midel. Alweer die hard horen in. Beetje terugblikken, 2019. Nou ja, dat was een redelijk pittig jaar dus voor je. Ja, het ging al beter hoor. Maar je moet toch een beetje bijkomen nog van zoiets. Kost veel tijd, hè? Ja. Goed. 2020, wat zijn de plannen? Ja, ik hoop... Heb je plannen? Of dat hoeft niet per se hoor. Jawel. Ja. Ik heb een EP klaar liggen. Die is gemasterd. We moeten nog de artwork doen. En dan gaat die ergens komend jaar gereleased worden. Hoe heet die? Haast. Ah. Heeft heel veel te maken met die afgelopen periode. Ja. En vooral het onthaasten moet je daarna leren. Ja, zeker. Nog geen idee van de planning? Je ziet wel? Of hangt dat van andere partijen af? Ja, ik ben nu aan het wachten op een aantal dingen die we willen gebruiken. Die we hebben besteld en die willen we gebruiken voor de artwork. Dus daar moeten we even op wachten. Maar dan, en een beetje wachten tot de drukte van de kerst en zo voorbij is. Ja, ik kan me voorstellen. Niet te snel inderdaad, want dan verzuipt het. En het verdient meer. Geen haast, ja. Nou, vandaar die titel ook. Je gaat 2 nummers spelen. Welke? Eerst De Fut. Gaat er ook eigenlijk over dat ik in mijn eentje op reis ging en heel hard stenen in de zee ging gooien om alles van me af te gooien. Heerlijk. Zibora Timan, live in Noorderwien. Terwijl ik stenen gooi, niemand die me ziet, de vissers vissen door, de meeuwen krijsen hoog. Een vuurtuig mijn tranen stromen droog. De woorden die je loog. Niemand die me hoort, de regen druppelt door, de rotsen zwijgen droog. Een vuurt duikt. Alleen de vuurt kent de bodem. Hij heeft mij gezien, hij heeft mij gehoord en hij heeft mij zijn zwijgen beloofd. De stenen die ik gooide zinken naar de bodem. Niemand die me ziet, de boten varen door, de wolken drijven hoog. De vuurt duikt, verdwijnt. Dankjewel. En dan nog de titelsong van de EP, Haast. Ik kijk omhoog, de vogels hebben haast. Maar waar naartoe is mij een raadsel. Een
Een snelle zwaluw raast voorbij, heeft haast geen tijd voor mij. De vogels hebben haast. Ik kijk omlaag, de mieren hebben haast. Maar wat ze doen is mij een raadsel. Er rent een rij aan mij voorbij, heeft haast geen tijd voor mij. De mieren hebben haast. Ik kijk opzij, de mens heeft haast. Maar waarom is mij een raadsel? Hij moet en met spoed hij zal voorbij, heeft haast geen tijd voor mij. De mens heeft haast. Maar kijk opzij, luister naar mij en neem de tijd, neem de tijd. De tijd is vrij, luister naar mij. Ik zei al, dit van de Mickey van de mooie Veskes. En dat let ik Sipora jaren. Prachtig mooi. Haast. Het komt dus nog uit. We verplichten je gewoon en anders word je met een meegehaald en met bussen en met het leger alles ga ik inschakelen. Als die plaat uit komt hem hier weer heen. Ja, ik niet moeten zeggen. Dan ga je ervoor zitten ook dan. Mooie liedjes, dankjewel. Fijne kerst. Jij ook. En ik zie je in het nieuwe jaar, oké? Yes, gaan we doen. Tof dat je er was. Dankjewel. Dames en heren. Ja, Joost, een applaus nog een keer. Sipora. Ik kom straks bij Joost Dijkema zien plaat. Ik doe er eens even achter. Oh god. Mooi ding, hè? Kies me lezen. Ja, hè? Wie kennen hem per opbouw, man? Of we er een bij, met gitaar. Hè? Ja. Nou, ik vind het een goed idee. Ja. Goed idee. Hey, nou, we hinten even nog in gitaar. Had alles meemaken en de broek tussen hem dus net meer. Nou, dat weer het probleem dus. Ik broekte hem nog wel, maar eigenlijk maak ik hem net met broeken. Want? Nou, ik bedoel, je klinkt net heel goed meer. De hege tonen komen er net goed meer uit. En net dat mensen daar in zitten. Maar het werd, ik op meer, ik kan hem zelf wel limmen. Ik kan hem heel vaak vallen. En ik maak gewoon een oren gitaar. Maar ik haal meerdere gitaren hoor. Maar ik pak steeds deze weer. Dus je maakt voor. Ja, dat wordt een wrede skiering dus eigenlijk. Ja, zeker. Ja. En nou ja, die gitaar gaat voort in de opbouw. Hè? Ja, nou vertel het verhaal even. Nou, dit is mooi. Ja, dat is Pieter. En die weet precies waar het goede doel voor is. Ik ga contact met hem opnemen. Dus hij kan daar meer over vertellen. Nou, dan mag je het vertellen. Hoi. Nou, goeiedag. Een vriend van u, een collega van Omroep Zuidwest, die had een ongelukkige vrouw. En die had dus een onpaste bus. Daar kent ze in, want ze kent eigenlijk helemaal niks meer. En daar riede hij haar altijd maar heen weer naar de dagbesteding en zo wat heen. En die is van de week in de brandvlijn. Vlijn, stutsen, weer een ongeluk? Nou, het is wel hebben dat er ergens kwartsluiting ontstingen is. Want zo'n bus is natuurlijk onpast. Ja. Dus daar kan ik wel eens wat misgang werden. Maar er zit heel wat extra treden in om het samen te drukken. Als je er wel 10 niet rieden dat er niks aan de hand is, ja, dan hoeft maar wat te wezen. Ja. En hij zit in een huis en de buren hier in het zien. En een hele beurs uitvekken. Oh, joh. Nou ja, en zijn beurs natuurlijk net maar nog. Dat ben wel kostenpercent. En hij kan al niks meer. Die vrouw die zit in een Joyce, die zit in een stoel. Ja, die kan gewoon niks. Dus die moet in die bus. En hij kan wel over de dik. Maar ja, dat is maar een paar 100 meter ik wil besjoen. Dan best even wel klimmen. Hoeveel hem nodig?
Is er een streepbedrag of doet dat gewoon in het gewoon yield op tafel? Het is, er moet een andere bus komen, wat die krijgt kost, dat weet ik niet, daar ben ze nog wel achterom. Ja. Maar ja, het yield wat te volle is, dat gaat nog een goed doel. Dus het krijgt altijd een goed plak. Hoe kun je op die bieren, op die gitaar van die bieren? Ze kunnen even via het contactformulier van Hoenekop, maar ze kunnen via Facebook of zo. Ik hou de boxen wel bij. Er is nou Santje 150 al bij. Ja, er komt een optreden bij. Hè? Dus het laatste optreden bij mij met deze gitaar. En dan ga ik zonder gitaar weer naar huis staan. En we door deze actie ook om zeg maar yield in te zamelen met die gitaar. Maar dit is natuurlijk, we vregen ze eigenlijk een beetje de aandacht. Dat mensen die kunnen ook nog gewoon een liedje bijdragen doen. Al is maar een tientje of 4 euro. Ja, mensen wat missen kennen. Dat is zo mooi wijs dat we op deze manier voor die mannen in de bus en voor die vrouwen in de bus regelen kunnen. Nog een keer de vraag, hoe op internet te vinden deze actie? Hij zit wel via Omroep Zuidwest-Friesland, is er wel komen. Ja. En via Dino. En via de Hoenekop even? Ja, ik hou de links op Facebook staan en omroepzuidwest.nl. Dus zie je dat even op en dan daar zit het al heel wel op. Ik vind het een mooi doel, jongens. Ik hoop dat het slaagt. Van Joyce dus. En het vervier bus uitbaant. Ik ga de foto's zien, dat zeggen er inderdaad net heel erg prettig uit. En bieden dus Santje 150 is het minimale bedrag. Voor de gitaar van Emiel krijgt ook nog een optreden bij. En als ik denk dat het niet wat te volle, dan kan ik niet voorstellen dat de kriesbonus soms ook wel wat minder is. Dan is het gewoon 4 euro of 2 euro of 10 euro om mij te geven. Dus nog één keer bij welke omroep? Omroep Zuidwest-Friesland. Dank u wel. Succes, jongens. Hartstikke mooi. Ja, dank u wel, jongens. Altijd welkom. Zeker met dit soort acties. Ik geef weer naar Joost Dijkema. Joost, we praten straks wel even. We gaan nog weer een stuk praten. Welk nummer ga je nu doen? Dit Dalle Montagne alla Pianura. Ik ben er altijd voor. Joost Dijkema, dames en heren. Live in Orde.
Wauw. Joost Dijkema van zijn album Time Thief trouwens te verkrijgen. Prachtig mooi ding. Mooie plaat worden. Straks doet er nog een nummer, maar eerst op Night Nice. Hier wie dit de nummer 92. En dit wie de nummer 23. Maar hoe maakt de lijst van 2009 eruit zien? De 100 grootste Frieske hits in de goede volgorde. En die volgorde, die bepaalt ook. Wees erbij en jou is 10 top 5 op friesketop100.nl. Friesketop100.nl. En stem tweede Kriesdij op Omroep Friesland voor de top 100 eindsprint. Middies van Ian Motshuizen op radio en tv. De Friesketop 100. Nog ooit tweede Kriesdij, friesketop100.nl. Bij Jumbo hebben we niet alleen het grootste kerstassortiment ooit. De kerstdagen beginnen ook nog eens extra voordelig met onze feestelijke aanbiedingen. Zoals onze tapas, Kies & Mix, 3 voor €5. En Hollandse garnalen, schaal van 200 gram voor €4,99. Jumbo wenst iedereen. Snij in Bureau de Vries. De windrijmeester die staan boeken dat bij de post. De squaalmeester en de squaaljuffer. En dat wien ik de drie jenigen die het vakantie gaan en pensioen. Reinder politiek over het rieke verliezen van Kimswert en het boerenwerk. Schoorregie en mjuksie en al die dingen mensen weten niet meer weten hoe hè. Snijn alvoeren in Bureau de Vries. Happy BC-simber! Scoor nu alle keukenapparatuur voor jouw kerstdiner. Op zoek naar een passend cadeau? We staan voor je klaar met deskundig advies. Kom langs in een van onze 63 winkels. BCC, altijd een oplossing in huis. 24 uur dijs op omroepfriesland.nl, de Omroep-app en 92.2 FM. Omroep Friesland. Oorstemt op Dij. Renate Kok met het NOS Journaal. Minister Wiebes zegt in reactie op de agenda-uitspraak dat er een hele grote taak ligt. Volgens hem gaat het kabinet door met het stap voor stap nemen van maatregelen om eind volgend jaar de CO2-uitstoot met 25% te hebben verminderd. Vanochtend oordeelde de Hoge Raad dat Nederland de uitstoot van broeikasgassen moet terugdringen en daarmee is het vonnis definitief. Klimaatorganisatie Urgenda is opgetogen over de uitspraak. Volgens de milieuorganisatie hoeft het helemaal niet veel extra geld te kosten om aan de klimaatdoelen te voldoen. Vliegtuigbouwer Boeing heeft aan het begin van de middag met succes een onbemande ruimtecapsule gelanceerd, maar na een half uur ontstonden er problemen. Het is nog onduidelijk wat er aan de hand is. Volgens NASA is de capsule stabiel, maar bevindt de Starliner zich niet in de juiste baan om de aarde. Het gaat om een testvlucht om in de toekomst mensen naar het ruimtestation ISS te brengen. De Franse telecomprovider Orange is veroordeeld vanwege een reeks zelfmoorden onder werknemers. Het proces draaide om zaken tussen 2006 en 2009, een periode waarin de gevolgen van ingrijpende reorganisaties zichtbaar werden. Er werden 22.000 banen geschrapt. 19 werknemers beëindigden hun leven en nog eens 12 deden pogingen daartoe. Een voormalige CEO van Orange moet 4 maanden de cel in en krijgt een boete van €15.000. Het bedrijf moet €75.000 betalen vanwege de zelfmoorden. Volgens de rechter in Frankrijk heeft de leiding van Orange onaanvaardbare morele druk op zijn werknemers uitgeoefend. Tom Dumoulin gaat volgend jaar als een van de kopmannen van Jumbo-Visma naar de Tour de France. Ook Primož Roglič, de winnaar van de Ronde van Spanje, en Steven Kruijswijk, de nummer 3 van de Tour dit jaar, staan aan de start van de Ronde van Frankrijk. Sprinter Dylan Groenewegen gaat niet naar de Tour. De ploeg heeft besloten om hem naar de Giro in Italië en de Vuelta in Spanje te sturen. Het weer op steeds meer plaatsen droog en ook wat zon. Nog een enkele bui en het is ongeveer 12 graden. Morgen af en toe zon, aan de kust een bui en dan wordt het een graad of 8. Dit was het NOS Journaal. Als is het laatste uur van Noordwien Live. Onder andere met Lietse Hille, Joost Dijkema. We hebben Henry Hendricks hier nog vanwege de bres. En we kunnen wel even trokken in, want Timo de Jong zal nog optreden. We had druk, we had gezellig en we had heel erg kriest hier. Graag dadelijk. Floor wordt geboren met ernstig nierfalen en ligt de eerste maanden van haar leven in het ziekenhuis. Ze overlijdt als ze net 3 jaar oud is. Hoe leeft ze voort bij haar familie? Wat heeft haar dood, naast zoveel verdriet, nog meer gebracht? Bekijk het aangrijpende verhaal over Floor in het tv-programma De Nalatenschap. Zaterdag 21 december om 16:30 op SBS 6.
Oh, het ruikt naar dikke decemberdeals bij Kruidvat. Zoals Hugo Boss bottled 100 milliliter voor maar 34,99. Plus gratis luxe cadeautasje. Gegarandeerd succes met zo'n fles. Kruidvat, steeds verrassend, altijd voordelig. Vandaag samen duiken in het tropisch zwemparadijs. Morgen een dagje naar Disneyland Parijs. En overmorgen de Eiffeltoren bezoeken. Ontdek Village Nature Paris. Een unieke Centerparks-beleving waar iedere dag voelt als een nieuwe vakantie. Ontdek meer op centerparks.nl. Centerparks. Echt even samen. Nu weekendactie bij Aldi. Met ook de aanmerkknallers van dit weekend. Lipton Iced Tea Sparkling of Green, maxifles van 2 liter. Nu 1 plus 1 gratis. Dus 2 voor 2,58. En voordeelverpakkingen Duifus borrelnoten. Provençaal of cocktail. Nu 1 plus 1 gratis. Dat is 2 voor 2,22. Tot zo. Natuurlijk, Aldi. Een vraag die ik als Renault-dealer wel eens krijg. Hoe zou de buurman hem vinden? Wacht maar even. Zo, buurman. Mooie auto. Die mag je bij mij ook wel voor de deur zetten. Tot en met 5 januari zijn het de dealerdagen bij Renault. Dan zetten we graag een stapje extra. Want naast dealervoordeel tot wel €3500 en tot €1000 extra eindejaarsvoordeel... kijken we altijd wat we nog meer kunnen doen. En heb je al een Renault? Doe dan nu de wintercheck en maak kans op een betoverend verblijf in het Guesthouse Hotel op loopafstand van de Efteling. Bekijk alle voorwaarden op Renault.nl. Het is weer vreemde maar het weekend vaart door. Bij Noorderwien beginnen, ja dan haast het varrelkoor. Dus zet maar loet die radio en zit maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noorderwien live, Noorderwien live, Noorderwien live, bij Willem de Vries. En welkom bij het laatste uur alweer van de muzikale dwarsplein van Friesland. Even gezellig. Ik hoop jou thuis ook. Te volgen op radio, op televisie, internet, op wat dan ook. Mijn verhellings op televisie. En Marianne, die was in ieder geval jong. En als de verhellings op snijden, best dus te let. Maar op Verretianne de awards van de boeg hebben. En doe hier nog een listje. Ja, want mensen kunnen nog steeds stemmen voor de Friese Pop Awards, voor de publieksprijs. En die presenteren wij van de Jonne in de Neushoorn in een Open Up Live Extra, die hem ik kennen. En ik hier nog even een lijstje. Dus neem ze nog maar even voorlezen. Ja. Hartstikke mooi. Genomineerden binnen Deep Grooves, Admoran, Sci-Fi, Simmerdice, Into the Grave, Promised Land, Dokkum Open Air, Shoot en Sa, 3 voor 12 Friesland en Noorderwien Live. Altijd mooi. Dankjewel. Ik stemmen. Mij zou nog een keer nemen, want tot hoe let Kim meestal stemmen? Tot in de uitsturing, dus ik volgens mij tot om een Jochen Hoeren Taal wel haast. Wat jong, leuk, gezellig. Gezellig. Ik vind dat liedje heel leuk nog eens een keer naar award. Als toen die award wel eens won, Zo hier, de Friese popprijs. Oké. We hadden een Gouden Zaal Award en we hadden de Battle prijs. Ja, jongen, dit is mooi, man. Dus, hoe is het met hij? Ja, hartstikke best, jongen. Jazeker. Ja, maar Willem zelf dan. Ja, dat zwitten we op een kap. Het is Christ. Ja, we zetten er middenin. Ja, lekker drok. We gaan plankgas bij jou natuurlijk. Dat wil ik je veel. Had je nog druk de laatste dagen zo van hier? Dit ben wel natuurlijk de dagen dat er even wat extra's gebeurt. En dan had je natuurlijk de eindejaarsborrels en Spanboomfestival in Eerstermaar. We gaan snee naar Tienen in Schoelenburg en noem het alleen maar op. Ik ben een alweer optreden, maar eigenlijk een hele protte gezelligheid altijd. Want ik vind het wel een van de gezelligste tieren van dier. Mensen met toch op een of andere manier een beetje oors. Ik wil, gezelliger. Zwerken, ja. Ik vind die echt een stuk aardig. Nee, kom, mij stek nog eens wegkomen. Ja, mooi man. Nee. Mooi. En ik vind Marianne gezellig met de Christmoots op. Ja, dat is het allerleukste. Zak gezellig. Nou ja, daar word ik gezelliger van. Zij slaat meestal in. Ze had een raar beetje. Ja, ze had wat een gekke. Ze slaat meestal in elkaar voor de hobby, hè? Is dat zo? Ja, kickball. Oh. Ja, zo maar uit. Dag. Ja, nog heeft het heel gezellig achter de bar. Dag Joost. Dag Willem. Fantastisch, dankjewel tot nu toe. Ik ga nog één nummer doen. Ja. Hey, het album, je zei al, ik heb er wat langer over gewerkt. Lang ook over geschreven. Nou ja, die nummers die ontstaan door de tijd heen. En dan op een gegeven moment, je schrijft ongeveer een keer zoveel nummers. Ja. En dan gaan de slechte, die vallen dan af. Dat is wel de bedoeling. Hè? Ja, eigenlijk wel. Time Thief, gewoon letterlijk die van de tijd. De tijd ontglip je, dat gevoel? Ja, dat idee. Ja, het is een beetje ook...
met het oog op mijn oom, die is toen van de fiets gevallen en die overleed daar ook aan. Oké. En dan denk je van ja, het kan gewoon snap en je bent er gewoon niet meer. Gaat soms snel, hè? Het kan heel snel gaan. En niet alleen dat, en nu ik merk dat ik bijna 31 ben, dan merk je wel gewoon dat het gaat steeds sneller, weet je wel. Die laatste 10 jaar, waar zijn ze gebleven, weet je wel? Wacht maar tot je 51 bent. Nou, nee. Nou, misschien wat ik wel niet zo oud, joh. Jawel, ja, maar jij past wel op jezelf, toch? Ik probeer mijn best te doen. Ga dan maar spelen. Gaan we weer. Hoe heet het nummer? Nou, dit liedje heet Edge of the City en dat gaat over alcoholisme. Kijk. Church on the edge of the city with a garden for retired ants. Every year it was a busy harvest till winter turns the land into bare sand. A bag of candy and a pack of bark clay from the corner shop whenever I came. Down the canal there's a new highway. Was it all clear blue sky? Deep Mark River running inside him. In these parts they drink it all away. Unfortunate child left eternal scars on him. Our next bottle like another prayer. A bag of candy and a pack of bark clay from the corner shop whenever I came. Down the canal there's a new highway. Was it all clear blue sky? Was it all clear blue sky? Was it all clear blue sky? We talked about birds, how they fly and rumble in the middle of the road kind of way. Daddy told me he used to play banjo. Sadly, I never got to hear him play. A bag of candy and a pack of bark clay from the corner shop whenever I came. Down the canal, there's a new highway. Was it all clear blue sky? Was it all clear blue sky? Was it all clear blue sky?
Dankjewel. Wat een fantastische muzikant, dames en heren, Joost Dijkema. En als je de beeld bij haar nog eens omschreeuwen, we nog één keer. Pak nog even die vernielende plaat van op. Dankjewel, bedankt voor het improviseren. Stond een verkeerde microfoon voor je. Ja, dat klopt. Nou, volgens mij was het mijn eigen schuld, hoor. Nou, dat doet er niet toe. Het gaat erom dat we het zo goed mogelijk willen doen. Maar het was een mooie intro dus eigenlijk. Eigenlijk wel. Ja, dat was een extensie, denk ik dan maar. Ja, nee, dat is goed, jongen. Dankjewel. Dames en heren, Time Thief. Het album is ook wel bij Joost zelf te bestellen. Want dan kun je hem onder oren op vinyl krijgen. Klopt. Je kunt gewoon bestellen in de platenzaak. Ja. Of bij jou via internet of wat dan ook? Ja, via joostdijkema.nl of .com. Hartstikke mooi, man. Nog één optreden te gaan dus met meneer Hadders. Nee, ik heb straks een optreden. Oh, straks nog? Pieter Buren. Oh. Net stenen maar erin. Klein, groot, zaaltje, huiskamer? Feestje? Oké, mag ook. Ja. Kun je een potje bier bedrinken? Precies. Ja. Kom eens weer? Wat zeg je? Kom eens weer? Ja, tuurlijk. Graag te gast. Dames en heren, Joost Dijkema. Ja, applaus! Hey. Dankjewel voor de komst. See you next time. Goed. Ik geef naar Lammy Bruins. En ik heden, er geen stress wel, Lammy. Ja, nee, ik was... nee, ja, het gaat goed. Nee. Het gaat goed. Ik wil even hier niks zeggen van... ja, die ongelofelijke drive die ze had. Door dat lenen muziek bij jou. Ik best treien. Voor jou een keer verklaard in tussen. Ik heb jouw vestjes. En dat binnen alle jaren bepaalde items. Ja. En dan denk ik, nou ja, dit is dus over de ober. En alle jaren gaan we dan voort. Hè? Ja. Feestje, eten. Nou, dat mag even goed aangeleid worden. Ik even naar die muzikanten. Kerst, wat is dat voor jou? Christ? Christbeam. Ja, hè? En dat rodding wat uitvalt op een gegeven moment. Hè? Ja. Of hij met plastic? Nou, we hebben nylon. Ja, plastic is het. Hè? Ja. Oh, ja, die valt net uit. Valt net uit, nee. Wat mooie dagen. Vies Christ een mooie tijd of worden we blij dat het voorbij is? Mijn familie is het mooi. Ja. Even zitten. Ja, en wat eten, dat is het mooiste. Ja, ik kan me voorstellen. Goed, meneer De Groot. Wel in Christsfeer, best helemaal verklaard. Ja, dat mag even, hè? Ja. Natuurlijk. Christdaan, voor jou wat? Christdaan, ja. Dat heeft eigenlijk een speciale betekenis. Als mijn heid heet de Karst de Groot, alleen nog, ze nemen hem altijd kerst. En dus mijn heid is verstoren, nou, dat is 20 jaar waarom weer dat. Dus dan altijd bij deze dagen, nou, dan denk je even extra aan mijn heid. Tot de momenten, hè? Ja, het is net door. Ja. Zo is het leven, helaas. Ja, kerst, drummer. Voor jou, mooie tijd. Het is een hele mooie tijd, hè? Je moest eigenlijk tolle maanden zo vieren, maar dat ken je toch? Nee, maar een beetje simmer. Dan horen de mensen net vol. Ja, voor hier heb ik nog. Ja, en mijn tijd. Ik vind het seizoen zo mooi. Ja, maar de meid is het mooiste, vind ik. Ja, vind ik dat big met eens. Ja, dan begint alles weer wat green te worden. Ja, en de vrouwen zien wat mooier eruit. En wat minder zagrijnig. Juist. Maar dan was geen meidje altijd weer. Maar met de Christ is lekker eten en drinken en gezellig met de mensen. Mooi, goed zo. Nog één nummer erin. Lammy Bruins en Friends. Nou, Lammy. Ja. Prachtig mooi omgekleed. Welke keer is de waan? Welke keer moet ik doen? Ober. Live in Oudewien. Een nette jurk, ik hou van stijl, een broche, een diamantje. De taxi komt en we gaan uit, gezellig restaurantje. En de ober vraagt aan mij, er hoort vast een wijntje bij. Ober, mag ik nog een glaasje? Deze wijn, dat is een groot succes. Ober, staat er in die grote kelder voor ons strakjes nog een tweede fles. Een bordje soep, een goed begin. Dineetje met een praatje. Een entrecote, kippendij, een ribeye, een tartaartje. En het is nog niet compleet voor mij, want er hoort toch een wijntje bij. Ober, mag ik nog een glaasje? Deze wijn, dat is een groot succes. Ober, staat er in die grote kelder voor ons strakjes nog een tweede fles. Een prachtig slot, een grand dessert. We smulden en we lachten. De ober was een groot charmeur. We hadden dus geen klachten, want het was compleet voor mij. Daar zat een goed wijntje bij. Ober, mag ik nog een glaasje?
Deze wijn, dat is een groot succes. Open staat er in die grote kelder. Voor ons strakjes nog een tweede fles. Mag ik nog een wijntje? Deze wijn, dat is een groot succes. Ober staat er in die grote kelder. Voor ons strakjes nog een tweede fles. Voor ons strakjes nog een tweede fles. Voor ons strakjes nog een tweede fles. Helemaal te gek. Henk Doeken, Kees en Lammy, meisje Fjouwer en Joert. Het vond fantastisch, dankjewel. Graag gedaan. Chris Dagen, voor die, hoe zien ze eruit? Ja, gezellig. De benen komen, ja, leuk. Is er dan ook nog Fjouwer per die verklaren of doet dat leren in de studio? Nee, maar dit wie natuurlijk een special, hè? Kerstspecial, dus er mag er ook even feestelijk bij wezen. Ik helemaal maar niet. Ja. Dankjewel. En ik vond een genot om je hem spelen te zien, de vreugde spot. Ik wens je maar vast mooi. Chris Dagen, hoe nog net voor je? We gaan nog wel iets feestje hier. Hè? Hartstikke leuk. Tot de volgende keer. Dank u wel. Lammy Bruins. Dames en heren, Lammy Bruins. Yo, geweldig. Ik ga naar de hoeken van de studio. Marieke Kooistra, Stiets en Henry Hendricks, mooie namen, die zit erbij. Hij zal aan zijn spelen, Marieke. Maar eerst het verhaal maar even. Zo mooi voor de Chris BM. Is dit mooi, hè? Ja. Hoe is het? Nou, best. Ja, prima. Ja. De ben je ook namens De Bres. Ja, Theater De Bres. Lieds Theater in Ljout. Dus nou, hartstikke leuk. Ja. En, heel actief. Heel actief. Ken ongeveer 90 mensen in als publiek. En, maar we hebben, ik denk dat we straks wel een beetje een probleem krijgen. Ja, je gaan al wat uitnodigen, hè? We hebben een hele protte uitnodigen. We hebben 200 artiesten uitnodigen. 200 over de hele dag. Ja, wel over de hele dag. Maar wel in een dag. In een dag. Van maart 10 tot jongens, ja, wat al. Want dat zal wel wat uitrennen. Maar ja, goed, dat zien we dan wel weer. En waarom hebben ze uitnodigen? We hebben het idee opvat om zoveel mogelijk mensen Freun van de Bres en Freun van Freun vestjes uit top 2000 jaren te laten, zeg maar. Ja. Dat ze die spelen. Het mooie eigen interpretaties wezen, het mooie Fries wezen, het mooie je mag er een disco-versie van maken. Je mag het origineel, ze mochten het origineel benaderen, maar ja, ik weet net wat ze doen. Ik weet net wat we te jaren krijgen. Maar 200 artiesten, mijn hemel. En daar zit ik een paar koren bij. Dus dat tikt wel aardig gewoon, hè? Dat tikt wel aardig gewoon. Maar goed, het is meer dan 12 uur lang live muziek in De Bres. Maar al je top 2000 noemers. Geef we straks een praat, want de Henry is er rek bij die dijs. Die iepent volgens mij de dij. Maar ik ga lekker zitten. Ik kan een barkruk van die. Dan praten we straks nog even over de tien en wat er verder meer komt. Henry, wie is voor te porren van dit idee? Ja, tot ik hoorde dat het op 10 uur 's ochtends was. Ja, dat was met die, hè? Ja, daarom. Dat zijn niet echt tijden voor artiesten. Nee. Maar goed, het is een hartstikke leuk evenement lijkt mij. Dus doe er graag aan mee. Hoe lang mee spelen? Fjouwernummers. Okay. En welke kies je aan? Ik doe die dag nummer van Green Day, van Meatloaf, van Beth Hart zelfs. Ja. En van Bluff, wat ik normaal zing ik in het Nederlands. Dus ik denk, moet ook een Nederlandstalig nummer bij. En welke kies nodig? Ik doe nou een beetje een collage van wat je die dag kunt verwachten. Even de medley uit de top 2000. De studio is all yours, dames en heren. Henry Hendricks. Mama just killed a man, put a gun against my head, pulled my trigger, now he's dead. Mama, life has just begun, but now I've gone and thrown it all away. Sing us a song, your piano man. Sing us a song tonight, 'cause we're all in a mood for a melody, and you've got us feeling
control to Major Tom. Take your protein pills and put your helmet on. Ground control to Major Tom. Mag ik dan bij jou schuilen als het nergens anders kan? En als ik moet huilen, droog jij mijn tranen dan? My, at Waterloo, Napoleon did surrender, oh yeah. And I have met my destiny in quite a similar way. The history book on the shelf, it's always repeating itself. Waterloo, finally facing my Waterloo. Oh, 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 oh. Here Jerusalem bells are ringing, Roman cavalry choirs are singing. Be my mirror, my sword, my shield, my missionary in a foreign field. Here we go, on this roller coaster life we know, with its crazy heights and real deep lows. I really don't know why. Love and affection, whether I'm right or wrong, and down a waterfall, wherever it may take me. I know that life won't break me when I come to call. She won't forsake me. I'm loving angels instead. Want je kunt niet zeker weten en alles gaat voorbij, maar ik geloof, ik geloof, ik geloof, ik geloof, ik geloof in jou en mij. Ik geloof, ik geloof, ik geloof, ik geloof, ik geloof in jou en mij. Ja, mooie compilatie van de top 2000. Straks praten we er nog even over. Het is 28 december. Hendrik Hendriksen hier in de Nij. Komt er nog een heel soort artiesten in de Brest. Dus achter de harmonie hier in Leeuwarden. We praten er straks over, maar eerst het Nijs Zuid-provincie. Hulp nodig! Brrr, koud in je schuur of garage? Nu een werkplaatskachel voor €42 bij Multimate of Hubo. Handig en in iedere ruimte te gebruiken. Multimate of Hubo helpt. Met Univé Zorgvrij bepaal je zelf waar en door wie je behandeld wilt worden. Dat kan al voor €127,89 per maand. Regel het snel en eenvoudig in een van onze winkels of op univé.nl. Univé, daar plukt u de vruchten van. Wij moeten echt even naar Quantum. Oh ja, hoezo? 15% korting op alle op maat gemaakte raamdecoraties. Serieus? Op rolgordijnen, vouwgordijnen. Plissé, lamellen en jaloezieën. Allemaal met 15% korting. Quantum, daar woon je beter van. Volledig vrije zorgkeuze heb je bij Univé al voor €127,89 per maand. Regel het snel op univé.nl. Univé, daar plukt u de vruchten van. Ook de laatste periode van uw leven vraagt om de juiste zorg. In de palliatieve zorg ontvangen patiënten en hun naasten lichamelijke, sociale, psychische en spirituele zorg, om die laatste periode zo goed mogelijk door te brengen. Wilt u meer weten over palliatieve zorg? Vraag het uw arts of kijk op overpalliatievezorg.nl. Nog niet overgestapt van energieleverancier? Ga nu naar gaslicht.com en bespaar direct veel geld. Gaslicht.com. Makkelijk en eerlijk energie vergelijken. Geen haast, ik neem de tijd. Ik rijd relaxed, alle buren blij. Ja, doe maar lekker rustig aan, want een relaxte rijder maakt de buurt blijer. Maak ook je buurt blijer. Meedoen is makkelijk. Ga naar Veilig Verkeer Nederland. Stap nu over via gaslicht.com en krijg €20 korting in de NS Spoordeelwinkel.
De Consumentenbond bevestigt het. U merkt het. Aldi is de goedkoopste in huismerken. Bespaar tot 26% vergeleken met andere supermarkten. En om nog meer te besparen, elke week superscherpe acties. Nu extra volkoren minder zout brood, 2 voor maar €2,50. En Kiwi Gold, 500 gram met 35% korting voor €1,29. Tot en met zondag. Natuurlijk, Aldi. Omroep Friesland. Oorstemt op Dij. Dus natuurlijk, in het laatste jaar hoor ik nog een heel soort live muziek. Lekker in deze crisis-sfeer in ieder geval wat Noorderwinnen onbelangrijk. Maar eerst het nieuws uit de provincie met Dieter Seijers. De gemeente Zuidwest-Friesland gaat terug naar de inzet van praktiekondersteuners die specialiseerd binnen in bij psychische klachten en stoornissen. Een proef die de al tijd maar dien is bij hoesdokterspraktijken had een soort succes gehad. Die praktiekondersteuners werken zo'n een jaar bij 15 hoesdokterspraktijken in Zuidwest-Friesland. Bij problemen konden in die tijd heel gauw te plak en wie er vaak maar een peperteren kleer. Maar deze aanpak we de band sabatiet mogelijk helpen en wordt voorkomen dat ze onnedig terugverwiest worden naar de zwiddere specialistische hulp. Omdat de proef zo'n succes is, wil de gemeente de inzet van de praktiekondersteuners uitbreiden naar alle hoesdokterspraktijken in Zuidwest-Friesland. De bromkeer van het Roze Bos, Knjonken de Jouwer, is weer een stap dichterbij kwam. Zo'n jontje 74 ging de A1 er dwars terug hinnen, maar nu het die knooppunt er is en het oude stuk A1 voethelle is, kan dat oude bosje versteld worden. De gemeente hield plan maken voor natuur en recreatie. Daar kon mensen haar mening over aan. En er is nu een werkgroep voor die plan op nijbezien zal. Daardoor ook steeds bosbeheer, mensen die terwenje en de vereniging Moois Kastelaan om mij. Bij een brand van de morgen in een stal in Oudeholt-Wolde bij meer dan 20 kei om het leven kwam. Die konden de stal net op het tijd meer uitkomen. Zo'n 24 oren kei slagen dat wol. De stal is volslijn verlend gaan, zei Rutger de Groot van de brandwacht. We hebben gelukkig verdere overslag naar andere gebouwen op het terrein weten te voorkomen. Het staat allemaal redelijk dicht op elkaar. Dus nu zijn we bezig met behulp van onder andere een bouwkraan om te zorgen dat we delen van de schuur uit elkaar weten te trekken. En de laatste restanten van de schuur weten te blussen. Sportclub Heerenveen had een nieuwe spits van de selectie Tanjek. Het gaat om de 23-jarige Runar Espejord. Hij komt uit Noorwegen. Hij had een contract tekenen voor 2,5 jaar. Want Heerenveen kan hem goed broeken, zei het verslagjouwer Arjen de Boer. Het is een grutte jongen. Hij is lang, hij is fysiek sterk en ja, hij liekt het misschien ook wel wat op Jens Odgaard, de spits van Nou. Alleen het is moeilijk te zeggen van we hebben ze nou echt verschillend in. Maar ze zijn wel onder de indruk van deze jongen, want ze volgen hem al volle langer. En ja, de interesse bleek wederzijds. Sportclub Cambuur had Joet Ekkenij een speler presenteerd. Een onvallende middenvelder, Michael Breij. Die komt bij FC Greenswijk en had een contract tekenen voor Oorlier. Het waar dan. De lucht is broen, er is kans op rein. Er zit een matige en vrij krachtige zuideestelijke wind en het is een graad of stretchen. Morgen hebben we een broene lucht, maar er zin ik direct bij komen. Dan wordt het 9 graden, snijn, mogelijk rein en 8 graden. Inspiratie en handige tips van Intuin vindst op terrassentrends.nl. Bij Terras en Trends vindst sierbestrating, tuinhout, tuinverlichting en fabieltuin. Rond 50 verkeerpunten door heel Nederland. Shop voor een dealer bij Dij in de buurt op terrassentrends.nl. Dag Kerstman, kan ik u helpen? Ja, die cadeaus voor mij. Ik heb er mijn buik van vol. Zeg, boeken, geurtjes. Ik wil dit jaar wat anders geven. Iets wat echt klinkt als een klok. Kijk eens, een DAB Plus digitale radio. Het cadeau voor onder de boom. Zo, ho, ho, wat mooi. Doe er maar 300.000. Kunt u ze inpakken? Heb de kerstballen om iets bijzonders te geven en geef een DAB Plus radio. Meer zenders, meer keuze. DAB Plus, het nieuwe geluid van radio. Een beleving vol tuininspiratie begint op terrassentrends.nl. Dat wordt wel 2 keer lopen met die boodschappen, denk ik. Nee hoor, dat lukt wel. Ja, meedoen met IkPas heeft zo zijn voordelen. Met het alcoholgebruik op pauze geeft 62% van de deelnemers aan zich fysiek sterker te voelen en 32% valt af. Bekijk alle voordelen en schrijf je in op ikpas.nl. Kijk me gaan. Kerstcadeaus bestellen via internet, recepten zoeken op mijn tablet, appen, streamen. Kijk me gaan. Steeds meer gaat digitaal. Voor 2,7 miljoen Nederlanders is dat nog best lastig. ING vindt dat iedereen mee moet kunnen doen. En dat gaat lukken ook. Onze digicoaches gaan het land in om je te helpen met je digitale vraag. Kijk waar ze deze week staan op ing.nl/digitaalvooruit.
Schrijf je voor 1 januari in op ikpas.nl en zet je alcoholgebruik op pauze. Nu weekendactie bij Aldi. Met ook de aanmerkknallers van dit weekend. Lipton Iced Tea Sparkling of Green, maxifles van 2 liter. Nu 1 + 1 gratis. Dus 2 voor 2,58. En voordeelverpakkingen Duifjes borrelnoten. Provençaal of cocktail. Nu 1 + 1 gratis. Dat is 2 voor 2,22. Tot zo. Natuurlijk, Aldi. Omroep Friesland. Nog iets, ja, hoor het keer bij Noorderwien Live, het muzikale dwarsplein van Friesland. Daar we intussen de Berenburg op ha. Lietse Hille het hem krek leeg zo. Als Pieter Wilkens nog Del komt, jongens. Pieter, als nog Del komt, dan moet hij even naar je komen. Want ja, Lietse Hille is hier in de studio. Leidse Hille, hè? Leidse in de Hille, meidje ervan. Ja. Ja, nou ja, we zullen het haast wel jaren. Hey, maar die Benlef is net meer vernielen, hoor. Die ga ik ook kapot maken. Er zit een grote gat in. Ja, nou, ik wil maar eens even Sjen letten, want dit is natuurlijk een van de Friese Pop Awards. Zo eindigt het. Ja, zo eindigt het. Wild feestje. Ja. Maar nou, het lijstje nomineren dan maar even terug, no? Voor de publieksprijs. Ja, Jong de Awards kist nog welkom in het café van Neushoorn. Of natuurlijk lekker iepen up gewoon op internet op wat van hier te zien. Vooral 8 uur. Ben we er 8 uur of net? Let maar te wijzen. 8 uur? 8 uur, ja. Als er 8 uur best zo op ja. Nou, ik zal wel. Kom op fiets. Nee, kom goed. Dat ken ik wel vast. Ja, en want ik misschien dat we... Nee, de Berenburg is op. Dus ik... de genomineerden nog een keer voor de publieksprijs. De genomineerden voor de publiek. Even serieus nou, hè? Ja, ik doe mijn best. Dit wordt jou nog wat, hè? Dit wordt super gezellig. Ja, laat de schalen maar komen. Ja. Dus, de genomineerden voor de publieksprijs. Ja. Wij je nog op stemmen kennen via omroepfriesland.nl. Binnen Deep Grooves, Admoran, Sci-Fi, Simmerdice, Into the Grave, Promised Land, Dokkum Open Air, Sjoerd en Sa, Noorderwien Live en 3 voor 12. Net stemmen, maar stemmen, Sa. Ga maar rennen en even lekker stemmen. Gewoon stemmen en van de jongen daar even wel komen, want het wordt wel heel gezellig. Ja. Ben ik hapjes. Oh, lekker. Oh, dan kom ik kijk. Nou, jij hier in je jeus. Dus voor mij weer dat Lietse Hille. Ja. Hey, tot van Jonne. Tot van de Jonne. Ja, goed zo. Mooi. Ik ging naar... Ja, als ze toen Willem Walpijk Willem Walpijk en dat ze toen daar had Leidse Hille tegen. Leidse Hille, ja, dat zei ze dan inderdaad wel eens, maar in het begin lijkt het nog wel eens uit willen, maar ophoren. Ben we maar stapt. Ja. Helemaal uit Friesland. Ja, helemaal. Potverdorie. Heb jij net gereden? Leuk dat je er bent. Man. Ja, joh. Hoe is het, jongen? Ja, hartstikke prima. Hoe wiet voor dit hier? Ja, prachtig mooi hier. We hebben een mooie ding beleefd, een nieuwe ding, leuke mensen ontmoet en gewoon... Kanalen gewoon trouw willen. En die amazingfeesten, dat gaat als een speer, hè? Dat gaat als een speer, maar ik ga hem vervolgens hier even parkeerd. Waarom? Even de focus op Lietse Hille weer. Even begin weer bij mijn nieuwe ding, bij gewoon. Drok. Ja, en gewoon naar je koers even varen en dat gaat op het heden hartstikke best. Dat, ja. Mooi man. Maar goed, wat in het vat zit, verzuurt niet wel. Nee, dat bleek ze. En wij zeker net, toch? Dat bedoel ik. Dwarse woordpiekjes. Walpijk, ja. Noorderwijn. Ja. Maar je gaat... Oké, dus Leidse Hille. Ja, welk liedje ga je doen, Hille? We beginnen even met een rustig versje, maar wel met een hele mooie tekst. Skreunter Ellen van der Veer. Okay. En het versje is in Fries. Ja. Zolang er een dream bestiert, leeuw dan in wonders. Ik vind dat zo'n leuk taaltje. Ik ben wat melig. Het is haast dien hier. Het is goed. Mooi is de best. Ik ga die altijd graag gast. Dames en heren, Lietse Hille! Mooi, dankjewel. Ik zocht een groot verdriet, diep in die negen. Kan het ons afvaak zo onmiddellijk eens vregen. Ja, wie dient winden maar, want ik in ze dragen. Zorg mij eens even om, wij redden het schoon. Lieve, ik wil die, al zo lang tot ze. Neem dit als een geschenk in die leven mij. Zolang er een dream besteedt,
De tij had de mooiste kleur en het viel zo bijzonder. Die lijntjes, die levensgeloof, die sterrenlicht. Dat wat hij trainen brengt, de maas vergeten. Fest voor de held hij doet snel, wat best had hangt. Zolang er een dream besteedt, jou dan in wonder. Een glimke op die gezicht, blieren nog jood. De tij had de mooiste kleur en het viel zo bijzonder. Die lijntjes, die levensgeloof, die sterrenlicht. De tij had de mooiste kleur en het viel zo bijzonder. Die lijntjes, die levensgeloof, die sterrenlicht. Zolang er een dream bestaat, leeuw dan in wonders. Altijd te gek. Litse Hille, mooi man. Straks praten we nog even verder, maar even sorry, product Gruttefeesten, Piratenfeest, Meezingfeest. Dus zij is dat met die eigen organisatie wat rustiger om, maar dus is Griff takken hier ik wil er vaak op doeken. Hoe verhoudt zich dat, die Gruttefeesten, ten opzichte van zeg maar de wat lietsere feestjes? Volgens mij is dat ook wel heel leuk namelijk. Ja, zeker, tuurlijk. Maar toch, Willem, wie maakt er net via waar wij kwamen binnen, de lietse kroegjes, dat vind ik nog altijd machtig mooi om te doen. Het wordt al een beetje minder, omdat we toch qua prijs een beetje omheen binnen. Ja. En die grotere evenementen die komen nou echt om een hoek. En volgend hier Paaspop in Brabant. Wow. Er komen 54.000 man. Ja, dat is een heel groot festival. Ja, we staan op een van de hoofdpodiums bij de Vierdaagse. Zo. Nijmegen en dat soort dingetjes komen om een hoek. Ik ga nou in Jonker met rennen. Henry van der Heuvel, daar is tevens Mingeloertsman, maar die doet nog een stukje management. En die neemt eigenlijk de boeking en ik wat gewoon. Lekker. Nou ja, goed, wist wie ben van die woordman en dan het moet altijd handelen worden. En op een gegeven moment maar wel een streeploek, omdat ik mijn naam boekjeskantoren, die willen dat ik gewoon heel graag zien dat strak blijft. En dat is soms lastig om die knop om te zetten, maar daar zitten we nou wel met in om toch te zien dat we nog 1 of 2 stapjes meidje kennen. Nou ja, goed, dan was u toch ontwikkelen, maar er best nou... Zien, alweer, tolweer, wat is dat? Ja, volgend jaar 2021, 15 jaar. 15 jaar al, ja. Daar hebben we dat ik er van leven mee. Dat is een heel bevoorrecht mensen, viel ik niet echt. En goed, het team op dit moment om je heen, Emiel Hartkamp, Noris Parry daar, de boekerskantoren, die ben al positief gestemd. En wie ben toch voornemens om dan een paar stapjes te meiden. En dat begint, de fundering maar goed wijzen. En dat is op dit moment zit hij heel strak in de stijgers, zeg maar. En we gaan ervoor, Willem. Mooi. Ja, dat is toch fantastisch. Mooi. Nog altijd energie. Vind ik geweldig. Litse. Hille, ik kom maar eens bij die weer om. Ik ga Timo de Jong. Heb ik graag te gast. The best dressed man of Friesland, zeg ik er nog even bij. Nou, je komt zelf redelijk in de... Nee, ja, kom op man. Moet je schijnen. Prachtig mooie glimmende schoenen. Mooi jasje, de broek. Alles past bij elkaar. Ja, jij doet echt je best. Ja, het is wel allemaal kringloopspullen hoor, maar dat hebben we het verder niet over. Moet je wel beginnen. Moet je niet op tv zeggen. En hoe is het met jou, 2019? Ja, wel goed. Prima. Zo'n gangetje. Engeland geweest? 2 keer. 2 keer zelfs? Ja. 2 gitaren er doorheen gewerkt. Allebei niet door mijn schuld. Wat gebeurde er? Zeg je? Ging er iemand op zitten of zo? Ja, iemand liet hem vallen. Maar ik heb er weer eentje. Dus even kijken hoe lang die... Heb je specifiek soort gitaar? Ja, het is natuurlijk akoestisch, maar daar heb je allemaal rangen en standen ook in. Maar heb je specifiek soort waar je voorkeur voor hebt? Ja, ik ben heel moeilijk. En als we mijn eisen op gaan noemen, dan komen we niet af voordat jij naar de uitreiking van de Friese Popprijs moet. Dat ben je nog wel even bezig. Ja. Maar je hebt er wel eentje. Ja. It's your new friend. 1976. Jeetje. Ja, het is bijna net zo oud als jij bent. Bijna. Goed, dank je. Fijn. Nou, ik ben van de 60ers. Optredens. Ja, daar gaan we straks nog even over hebben. Ja, maar daar ben jij mee begonnen een beetje, om een collectief te smeden met een aantal singer-songwriters? Ja, nou ik met Stefan en Sarah, die hier dan dus net was.
En ik kan nu vertellen. Nee, doe straks even. Ja, ik wil eerst horen spelen. Het is goed, ik ga een liedje spelen wat ik voor mezelf uitgedaagd heb om zoveel mogelijk woorden in de zin met dezelfde medeklinker te laten beginnen. Okay. En op zich is dat niet zo moeilijk, maar het moest ook nog een goed lopend verhaal zijn. Alliteratie. Dat doet me denken aan de langste naam van een stad over de hele wereld. Zo'n Welsche naam is dat. Ja. Ja. Nou, goed. Durf je mij te spreken, de titel? What a Wicked World We Live In. Als het met de titel al niet goed gaat, dan komt met de rest van het nummer ook niet goed. We gaan het kritisch volgen. Deze man, even voor de meelgiet voorbij. Maak het echt fantastische versjes, dames en heren. En dan ben ik blij dat die er is. Timo de Jong. Black-eyed Bobby Bruiser bit a bobble-headed bum, bashed his brains and broke his bones and bellowed, "What have I become?" Hearing, riding, rapid running, reeking of ranch itchy brum, rotten reasoning, rumbling raucously, rationalizing what he had done. And carefree Carrie came carrying quite the load of coke, going crawling through customs on a condom she did choke, craving cocaine a coming as she cried before she croaked, chuckling circles, confess crazy cosmos. That's all she wrote. What a wicked world we live in. Ooh. A fellow from Finland fell from far and then he froze, fumbling, failing, freezing, faltering in the frigid snow. Stopped skiing, started swooping, almost swaying down the slopes, soaring skies but simply satisfied he'd die doing what he'd loved the most. Generals go grumbling, growing grouchy, gambling, giving gullible GIs a motivation from within. Guns get gnarling, get growling, killing guiltless victims. Graves are glorified and glorified. Good gods, isn't it a sin? What a wicked world we live in. Ooh, what a wicked world we live in. What a wicked world to walk without a welcoming womb, tempting, tantalizing twits into a terrifying tomb. Make the most of magic moments with magnificent moons. Stop and settle stupid struggles, since the end always seems to show up soon. Dankjewel. Dankjewel. Moet ik nu even bijkomen en dan ga ik het volgende liedje doen. Dat liedje heet volgens mij All That I Want. Volgens mij heb ik dat opgegeven, maar hij heeft nog niet per se een titel. Daar kunnen we wel een prijsvraag van maken voor de kijkers. Gaan we die doen. Well, I can tell that my messages are unread. I can see your meaning to move on. I know that you've grown way past me. It didn't work and it hurt, but it's wrong. 'Cause I'm really very sorry about the things they crawl in my brain. I chase them out and I kill them. They always come back again. Please, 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 please help me wipe away these bad thoughts. So please help me, 'cause being with you's all that I want. I've crawled these walls, but I'd slip down. I'd aim at these flames, they burn. Misjudged how much this hurts us. I've died inside 'cause I yearn. 'Cause I'm really very sorry about these things they crawl in my head. I chase them out and I kill them, but they expand and flourish instead. Please, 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 please help me wipe away these bad thoughts. So please help me, 'cause being with you's all that I want. I've silenced the violence that haunts me, but these sounds are bound to come back. I see it's me who needs assistance. Just be ashamed to be afraid to ask. So please help me wipe away these bad thoughts.
you's all that I want. Yes, being with you's all I want. Dankjewel. Ah, prachtig. Dankjewel. Kom maar eens even bij Timo te lonen. Ik praat eerst nog even met Marieke Kooister. Want Suver kijkt hier weer Henry Hendricks achter de vleugel. Nou, hij hiepert in ieder geval 28 december in de Bres. Die lange dag. Want Jelve Tolven dus. Ja. Kun je per artiest nemen? Want alle jaar 200 wordt wat te vol. Maar... Het koren Sozumo, Voices Only, Panties and Bretels en Hit the Floor. Ja. En dan hebben we Plain Vanilla, Guggenheimer, Sidetrack, mag even spieken, Vocal Rose, Sequence, Challenger, Just Tool. Nou, 34. Kost het ook nog intree? €2. Oh, dat is niet heel. Nee. En dan kun je in principe de hele dag wijzen? Dan kun je de hele dag genieten van al die lokale artiesten en die prachtige muziek die ze maken. Theater de Bres. Net stinnen, maar erheen. Vanavond 10 uur, meest ik snel even komen. Maak het al je niks uit. In ieder geval de Bres. Prachtig mooi lidstheaterke. En dat zit achter de harmonie en showvrolijkheid op de site. Dankjewel. Dankjewel. Ik ga nog naar Timo. En daarna hebben we de feestgast mij Lietse Hille. Even over waarom bij elkaar gekropen als singer-songwriters? Omdat dat goed voor ons is. Elkaar helpen, een beetje steunen. Precies. Lekker... je komt er toch wel achter dat veel mensen tegen hetzelfde aanlopen. En dan is het heel fijn om daarachter te komen dat je er niet de enige in bent. En dat gebeurde al best wel veel. Dat ontstond al best wel veel bij de eerste paar meetings. En het is ook een beetje om elkaars niveau gewoon een beetje omhoog te helpen. Dus we gaan bijvoorbeeld die loodjes uitdaging waar Sarah over vertelde. We gaan gewoon we hebben laatst in een avond hebben we een liedje geschreven over een onderwerp. En samen schrijven is gewoon heel leuk en... Dat werkt gewoon best wel goed. Dus als je songwriter bent, geen singer-songwriter, het mag gewoon songwriter zijn. Kom er vooral bij. Voeg mij toe op Facebook of weet ik veel waar. En heb je ook een Facebookpagina? Ja. Het heet? The Northern Songwriters Collective. Ik vind het fantastisch klinken. Heb je nog een liedje? Ja. Welke? Ik ben slecht in titels. Titeloos? Ja. Oh, nog één liedje van Timo de Jong. Ja, nou prachtig. Ik ben ervoor. Live in Noorderwien. Some say loving someone, it only brings you heartache. Pain when the ones you love wither away. I'm not sure if I'll be able to lift that heavy veil of grief, but I'm willing to try it anyway. 'Cause your heart is safe with me. You face death and fire and dishonesty. It forms you to this wonder you're now. And I will pick that fruit, enjoy my every second with you. You're perfect and I love you anyhow. 'Cause your heart is safe with me. Yes, your heart is safe with me. Yes, your heart is safe with me. And my heart is safe with you. Dank jullie wel. Tot de volgende keer. Piekenvel, sowieso van het collectief, want dan hebben we toen Zipporah Tiemann die voor mij hier optreden. Die natuurlijk Sarah Seuterman en Timo de Jong. Kist die bij oormelden. Northern Singer-Songwriters Collective. Ik vind hem prachtig klinken. En hoe is het alleen maar songwriter te wezen? Ja, dus ik wil niet alleen maar mensen met gitaar. Nee. Dus als je gewoon liedjes schrijft, dan ben je welkom. Dat is een beetje, vind ik wel fijn dat mensen dat weten. Iedereen thuis. Noffelijke Christdag. Jij ook. Fijne kerst. Iedereen. Ja, iedereen.
Jij ook. Dankjewel. Nog één versje. Hille. Willem. Was je bij de Chris spelen? Of? Ja, wie ben er ook. Wie vliegen wel lekker Gazian. En ik had er altijd ontzettend volle zin in. Want het is toch het ding wat je doet. En ik vier naar Christ in de kroeg. Ja, wat wil je nog meer? Ja. Ik jou dit laatste woord van de Chris. Dames en heren, dit weer Noorden weer live. Sisselfest dag. Bedankt alle gasten, bedankt alle muzikanten. Bedankt alle mensen die in ieder geval bij dit programma de mooiste dingen meidje. Van Regina tot Afke Ninker. Iedereen een fijne Christ. Camerameesken, audiomeesken. En dit is Lietse Hille. Live in Noorderwien. Toe jongens, jongens de Christine. Ja, de nieuwe single ik nog. Je hebt hoe de ultieme liefde willen. Zater zin is er rustig best. Je staat wat eenzaam uit het raam. Over je wang rolt er een traan. Het voelt alsof je niet gelukkig bent. Of heb ik heel misschien iets fout gedaan. Waar is die lach op jouw gezicht? Die altijd straalde als een licht. En ik wil met jou zo niet de nacht ingaan. Dat jij verdrietig naast me ligt. Als jij bij mij geen liefde vindt, dan laat ik jou zo gaan. Want alles wat mij aan jou deed, is dat alleen maar deze draad. Ik wil alleen dat jij gelukkig bent, ook al is dat ergens anders. Daarvoor hou ik te veel van jou, maar jij niet genoeg van mij. Ik laat je vrij. Best al je rustig, hè? Kerstsfeer bij onder op Friesland, jongens. Prachtig, hè? Maar liever jou weer met een lach dan niet verdrietig elke dag. Neem maar de tijd en zeg dan wat je wilt. Maar weet, elke seconde duurt zo lang. Waar is die lach op jouw gezicht? Die altijd straalde als het licht. En ik wil met jou zo niet de nacht ingaan. En jij verdrietig naast me ligt. Als jij bij mij geen liefde vindt, dan laat ik jou zo gaan. Want alles wat mij aan jou deed, is dat alleen maar deze draad. Ik wil alleen dat jij gelukkig bent, ook al is dat ergens anders. Daarvoor hou ik te veel van jou, maar jij niet genoeg van mij. Ik laat je vrij. Als jij bij mij geen liefde vindt, dan laat ik jou zo gaan. Want alles wat mij aan jou deed, is dat alleen maar deze draad. Ik wil alleen dat jij gelukkig bent, ook al is dat ergens anders. Daarvoor hou ik te veel van jou, maar jij niet genoeg van mij. Ik laat je vrij. Daarvoor hou ik te veel van jou, maar jij niet genoeg van mij. Ik laat je vrij. Dames en heren, ik wens jullie allemaal een hele fijne Christdagen en een nog wat 2020. Hoi!